name is Geraldine, and I've been asked to organize a youth program so that you can also learn how it is to attend such programs. Ja, ik ben Geraldine en ik doe dit programma voor de jeugd en dan kunt u allemaal meedoen. So we're going to have singing. We're going to sing together. We zullen samen zingen. I'm going to teach you an anthem of the youth. Ik ga jullie een jeugdlied leren, We're going to hear about a mission story. een zendingsverhaal We're also going to hear the testimony of Pastor Barry. en het getuigenis van broeder Barry. And we're going to have a Q&A session. En een vraag- en antwoord sessie. So if you have questions based on his testimony, Dus als jullie vragen hebben gebaseerd op zijn getuigenis. maybe as a youth you're struggling with certain topics or things in your life, Of misschien hebben jullie bepaalde thema's waar je vragen over hebt. you can write all of this down. Dan kun je dat opschrijven. And after Pastor Barry's testimony, Na Pastor Barry's getuigenis. you will have the opportunity to ask this question yourself. Dan mag je zelf deze vraag stellen. But if you would like to stay anonymous, you can also let me read the question for you. Maar je mag het ook anoniem geven, dan kan ik het voorlezen. Yeah, so we have different, let's say, sections in the program today. Dus verschillende onderdelen in het programma. But the prayer is that we can all leave filled with the Holy Spirit. Maar het doel is dat we allemaal gevuld mogen worden met de Heilige Geest. So now I'm going to ask Sister Admira Ik wil zuster Admira vragen to do a word of prayer with us om een gebed te doen met ons, so that we can start our program. dat we kunnen beginnen. I'm just going to check if she's ready. Ok, nos Teresa, hagamos la para nos vaya en presencia de Dios. Nos Teresa, nos está que no cielo, Dios de amor, a vetar nos sumamente agradecido a vos, Senhor, danke para vos sábado santo e danke para reunir cada de nós a vetarde para compartilhar o pão de cada dia conosco, Senhor. Danke a mim ainda que para nós tremendo predicação, Senhor, lá que predicação que porta claro de nossa mente, Senhor, para nós podermos assim manco e meditando de cada palavra que o word trazer. A mim ainda trazer de nosso pastor Barry, Senhor. Tata, a mim dia, Senhor, do programa de juventude, Senhor. Também me que pedimos, Senhor, tu me programa que tem bom man, Senhor, lá que o Espírito Santo de som, que também assim, tudo que tem guardo assim para glorificar o santo nome através de nós, Senhor. Lá que nós por baianar, Senhor, para nós por compartilhar com outro, para nós podermos um semana mais com boa palavra, Senhor, que nós por crescer em graça e em sabedoria. Bendicionar-nos, está conosco, Senhor. Tu me saque como um duche na trono de graça, Senhor, e tanto tenho aba com o angel lá, a desfrutar, nós também a desfrutar junto com o Senhor. Tu me saque não me pedindo que perdona de nos falta, em o nome de Boiú, alta Cristo Jesus. Amém e amém. Danke, Senhor. Thank you, Sister Admira. I would like to ask you to stand up because now we're going to start with our opening song, and it's called Joy by and By. Ja, het eerste lied is Joy by and By. Let's sing together. Oh, there'll be joy when the work is done. Joy when the reapers gather home. Bringing the sheaves at set of sun to the new Jerusalem. Joy, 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 there'll be joy by and by. Joy, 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 where the joys never die. Joy, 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 for the day draweth nigh, when the workers gather home.
the songs that we hope to sing. Grateful that thanks our hearts shall bring, praising forever Christ our King in the New Jerusalem. Everyone together. Joy, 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 there be joy by and by. Joy, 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 where the joys never die. Joy, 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 for the day draweth nigh, when the workers gather home. Pure are the joys that await us there, many the golden mansions fair. Jesus himself doth them prepare in the New Jerusalem. Joy, joy, there be joy by and by. Joy, where the joys never die. Joy, joy, for the day draweth nigh, when the workers gather home. There will be joy by and by. So now we're a bit warmed up. We're going to learn our anthem. So if we can get the next slide. There are many anthems for the youth. So if you didn't notice, today you're going to learn one of the many anthems. The melody is a bit known, but it would be nice if we can take the time together to learn it. Sorry, can you just play it for a while so that I can get the key again? We have heard thy call. Okay, thank you. So I will be singing 2 sentences and then you can repeat after me. Yes? We have heard thy call, Lord Jesus, and our hearts respond with joy. Now you. We have heard thy call, Lord Jesus, and our hearts respond with joy. And I will be singing again. We will pledge thee our allegiance, for thy cause our all employ. Now you. We will pledge thee our allegiance, for thy cause our all employ. You have it? Let's sing it together. 3, 2, 1. We have heard thy call, Lord Jesus, and our hearts respond with joy. We will pledge thee our allegiance, for thy cause our all employ. Good. And now we're going to sing the chorus together. I will be singing 2 sentences again, and then you will repeat after me. The youth of the world, for the man of Galilee. The youth of the world, from all sin and self set free. Now you. The youth of the world, for the man of Galilee. The youth of the world, from all sin and self set free. I'll be singing again. Every talent pledged in service, now and through eternity. The youth of the world, for the man of Galilee. Now you. Every talent pledged in service, now and through eternity. The youth of the world, for the man of Galilee. And actually for the last sentence, the youth of the world, there's a second way to sing the world. It goes like this. The youth of the world, for the man of Galilee. Again.
the youth of the world. Nice. For the man of Galilee. So every time we have to sing that sentence twice. The first time we will be singing the simple world, world. And the second time it will be world. Okay, yes, let's sing it together. We have heard Thy call, Lord Jesus, and our hearts respond with joy. We will pledge thee our allegiance, for thy cause our all employ. The youth of the world, for the man of Galilee. The youth of the world, from all sin and self set free. Every talent pledged in service, now and through eternity. The youth of the world, for the man of Galilee. Wheresoever I challenge leads us, whatsoever shall be the test, only make it known, dear Master. And we promise thee our best. Promise thee our best together. The youth of the world, for the man of Galilee. The youth of the world, from all sin and self set free. Every talent pledged in service, now and through eternity. The youth of the world, for the man of God. One more time, the last sentence. The youth of the world, for the man of Galilee. Amen. We will be singing the anthem again at the end of our program, and then we will be singing all of the 4 verses. So, something about the Adventist Youth is also that we have a mission statement, an aim, a motto, and a pledge. Oké, zal ik vertalen? Oh ja, sorry. Oké, dus het lied gaan we straks aan het eind nog een keertje zingen, maar dan met alle 4 coupletten. Een ander ding wat erbij hoort is een missie, een doel, een motto en ook een belofte. It's really helpful to know your identity as a youth. Het is belangrijk om je identiteit te kennen als jongere. And as an Adventist youth specifically. En vooral als Adventistische jeugd. So that's why we're going to read all of these statements together now. Dus laten we het samen lezen. Mission. Dus het doel, de zending. To lead young people into a saving relationship. Sorry, I said together. I would like to hear your voices. So let's do it again. Let's read together. Laten we het samen lezen. To lead young people into a saving relationship with Jesus Christ and help them embrace His call to discipleship. Aim, the Advent message to all the world in my generation. Motto, the love of Christ compels me. And our pledge is, loving the Lord Jesus, I promise to take an active part in the youth ministry of the church, doing what I can to help others and to finish the work of the gospel in all the world. Amen. You can take a seat, and now we're going to listen to Janaivery. She's going to read the mission story. She will be reading in Dutch. Oké. Yes. Is er verder niemand, anders ga ik voor hen even apart. Ja. De titel van het verhaal is Een wijs besluit.
Genesis zegt dat hij een onverstandige beslissing nam toen hij 14 was. Dat was toen hij voor het eerst rookte in Bulawayo, Zimbabwe. Genesis was niet van plan om te gaan roken. Op dat moment bereidde zijn tante zich voor om over een paar maanden te gaan trouwen. En ze vroeg hem mee te doen aan een traditionele dans op de bruiloft. Ze huurde vijf mannelijke dansers in om op te treden op de bruiloft. En ze vroeg hem om met hem te dansen. Ze vroeg de 5 dansers om dansles te geven aan de jongen. Genesis genoot van het oefenen met de dansers in de achtertuin van het huis van zijn tante. De jonge mannen leerden hen dansen. Toen bood een van hem een sigaret aan. Genesis steeg naar de half opgerookte sigaret. Hij wilde hem niet aannemen, maar hij was bang dat de dansers hem zouden uitlachen als hij weigerde. Niemand keek. Genesis nam de sigaret aan. Hij stikte en hoestte toen de droge, bittere rook zijn keel en longen vulde. Tijdens de 2 maanden van repetities leerden de dansers Genesis hoe hij moest roken zonder te stikken en hoesten. Eerst leerden ze hem tabak te roken. Daarna leerden ze hem marijuana te roken, wat illegaal is in Zimbabwe. Genesis begon tabak en marijuana te kopen met het zakgeld dat hij van zijn ouders kreeg. Het was net genoeg geld om de dansers mee te roken. Tijdens hun wekelijkse repetities, na een tijdje stopte Genesis met het kopen van tabak en kocht hij alleen nog maar marijuana. Na de bruiloft zag Genesis de dansers niet meer, maar hij bleef wel marijuana roken. Hij sloot zich aan bij de jongens uit de buurt voor deze geheime activiteit. Genesis kwam niet uit een Adventistische gezin, maar hij had het afgelopen jaar op een Adventistische school gestudeerd. Op een dag besloot hij marijuana te roken op school. Samen met een vriend die thuis had gerookt, sloop hij achter de schooltoiletten. Toen ze klaar waren met roken, keerden ze terug naar hun klaslokaal. De geur van marijuana-rook moet om Genesis heen gehangen hebben. Want vrijwel meteen werd hij naar het kantoor van een leraar geroepen. Met wie was je aan het roken? Vroeg de leraar. Genesis schrok. Hij vertelde de naam van zijn vriend. De leerkracht gaf beide jongens een waarschuwing. Als je dit nog 1 keer doet, word je van school gestuurd, zei hij. De vriend rookte later weer en werd van school gestuurd. Maar Genesis beloofde de leraar ter plekke dat hij nooit meer zou roken, niet op school en niet buiten school. Genesis' moeder was erg teleurgesteld toen ze erachter kwam dat hij had gerookt. Toen ze over de dansers hoorde, verbood ze hem nog met hen om te gaan. Genesis had ze toch al een tijdje niet meer gezien, dus het was makkelijk voor hem om te beloven niet meer met ze om te gaan. Maar het bleek moeilijker om te stoppen met het roken van marijuana. Genesis rookte niet elke dag, maar hij had nog steeds zin om te roken. Terwijl hij worstelde om te stoppen, herinnerde hij zich dat hij op school had geleerd dat hij tot God kon bidden over alles. Hij vroeg God hem te vergeven voor het roken en vroeg om hulp om te stoppen. Vanaf dat moment verdween zijn verlangen om marijuana te roken. De gewoonte was doorbroken. Genesis was verbaasd. Hij wilde meer over God weten en begon de Bijbel te lezen. Toen nam Genesis, wat hij de wijste beslissing van zijn leven noemt, een jaar nadat hij gestopt was met roken, gaf hij zijn hart aan Jezus en liet hij zich dopen. Tegenwoordig is niets belangrijk voor de 16-jarige jongen dan de dag beginnen met de Bijbel en gebed. Tijd doorbrengen met God, zegt hij. Dat was die verhaal. So a wise decision and genius. So a wise decision. Ja, dus het was een wijze beslissing. And he also made a video for us. Hij heeft ook een video voor ons gemaakt. It's really short, but it's nice to see. Spend time with God.
Spend time with God. Spendeer je tijd met God. So that was, in his own words, a short summary of his testimony. Dat is een korte samenvatting van zijn getuigenis. So now we're going to listen to another testimony, Nu or a luisteren, different testimony, nu luisteren we naar een ander getuigenis from Pastor Barry. van Pastor Barry. And like I've mentioned before, we will have the opportunity to ask questions. En we zullen ook de mogelijkheid hebben om vragen te stellen. So I will be handing out these papers. Ik ga deze papiertjes ronddelen. Write down any question you might have today as a young person. En schrijf daarop welke vraag je ook maar hebt. So thank you, Pastor Barry. Get some microphones, man. No, it's very inconvenient to preach holding the microphone. But yeah. You want to give the mic to somebody there over there? No. I'll keep it this time. But I'm just saying that if y'all get somebody could volunteer to get some microphone stands. That'll help everybody. But that's okay. It's okay. It's okay. It's okay. You're all right. But this one is also working, then you don't have to hold this one. Testing 1, 2, 3, but you got to go Yes. down. Okay. All right. Let's see. All right. Well, let's try this one here. All right. We can use this one here. You can hear me. First of all, the testimony I'm going to share with you Het getuigenis wat ik met jullie zal delen is testimony in the work in mission field is een getuigenis over het werk in het zendingsveld. from the United States to Zimbabwe Van de Verenigde Staten tot in Zimbabwe, to Romania Roemenië and other places in the world. en andere plekken in de wereld. But when God calls you in the mission field, Als God je roept in het zendingsveld, it's a call to ministry. dan is het een oproep om in de dienst van de Heer te zijn. It's not a 2-week or 1 month living with natives. Het is niet It's zomaar ministry. even 2 weekjes of een maandje. While I was in, when I came into church, 3 months after I came in, God called me into the call porter work. Een paar maanden nadat ik in de gemeente kwam, kwam ik ook in het colportagewerk. I was 20 years old Ik was 20 jaar oud. when I was actually, I was 20 years old when I came into the Adventist church. Ik was rond de 20 toen ik in de Adventkerk kwam. And as soon as I came in, I got called into the call porter ministry. En zodra ik binnenkwam, werd ik ook colporteur, zouden wij zeggen. I had a good job at General Motors Ik had een hele goede job bij General in Motors Detroit, Michigan, in Detroit in Michigan. and I had my Sabbaths off, En ik had sabbats vrij. and I was making good money. En ik verdiende heel veel geld. And one night, Eén nacht I went to bed, ging ik naar bed and I had the same dream 3 nights in a row. en ik had dezelfde droom 3 keer over. In my dream, In mijn droom, first I was knocking on doors. in mijn droom was ik op deuren aan het kloppen. I had on a 3-piece suit Ik had een pak aan and a black bag, en een zwarte tas had ik in mijn hand. and I would carry this bag everywhere I went. En met die tas ging ik overal heen waar ik maar ging. Then the dream switched, En toen ging de droom naar een ander scenario. and in the second part of my dream, In het tweede gedeelte van mijn droom I was under a tent,
was ik onder een tent. Big red evangelistic tent. Een grote rode evangelisatietent. And I was preaching to some non-Adventists, En ik preekte daar voor niet-Adventisten. and they were giving their life to Christ. En zij gaven hun leven aan Christus. Then the dream switched again. En toen ging het weer verder naar een volgend scenario. And in the third part of my dream, En in het derde gedeelte van mijn droom I was doing, I had a newspaper in my hand, had ik een krantenbericht in mijn hand. and Sunday observance had passed in America. En de zondagswet in Amerika was er doorgekomen. And I was warning people in the dream not to receive the mark of the beast. En ik waarschuwde mensen in mijn droom tegen het merkteken van het beest. And I was warning them about the wrath of God. En ik waarschuwde hen voor de toorn van God. And in the dream, In de droom the people of God were being hunted house to house. werd Gods volk van huis tot huis als wilde beesten And opgejaagd. they were being taken out of their homes Ze werden uit hun huizen gesleept and taken to prison and concentration camps. naar gevangenissen en concentratiekampen. We were being chased by dogs. We werden achterna gezeten door honden And many of the people of God were being taken. en veel van Gods volk werden gepakt, opgepakt. And I woke up. En ik werd wakker. Next night, De volgende nacht I had the same 3 dreams. had ik dezelfde 3 dromen achter elkaar. The third night, De derde I avond had the same 3 dreams again. weer dezelfde 3 dromen. After that, Daarna I went to my supervisor ging ik naar mijn supervisor and told him that I'm leaving General Motors as of today. en ik zei tegen hem, vanaf vandaag ga ik hier niet meer werken. Ik neem mijn ontslag. And my supervisor said unto me, En mijn baas zei tegen mij, you're going to leave General Motors? ga je weg bij General Motors? Nobody leaves General Motors. Niemand doet dat. We're one of the biggest car companies in the world. We zijn een van de grootste autoverkopers in de wereld. How are you going to survive? Hoe ga je overleven? I said, well, I'm being called to serve God, Ik ben geroepen om God te dienen. and He will take care of me. En Hij zal voor mij zorgen. That was 40 years ago. Dat was 40 jaar geleden. General Motors closed down General Motors bestaat al niet meer. in Detroit. Certain plants in Detroit closed down. En ook bepaalde afdelingen daarvan in Detroit gingen dicht. And God took care of me from that day to this one. En vanaf dat moment zorgde God voor mij. Now, when God calls you in the mission field, Als God je roept in het zendingsveld, He's going to test you gaat Hij je testen. to see if you really have faith in Him, or do you have faith in man or your money. Om te zien waar je geloof is. Is je geloof in Hem? Is je geloof in geld? Of is je geloof in de mens? And then He's going to test you to see if you have faith in His word. En dan gaat Hij je testen of je geloof hebt in zijn woord. While working in Detroit, Terwijl ik in Detroit aan het werk was, there were months that went by waren er weken, soms maanden die vergingen, for about 4 months 4 maanden, where I had ran out of all my money. waar ik helemaal geen cent meer over had. The money that I had saved while working at General Motors Het geld wat ik had gespaard tijdens dat ik bij General Motors werkte, was gone. was op. Through paying bills Het was aan rekeningen betaald. and trying to see how I was going to survive. En nu moest ik zien hoe ik rond zou komen. While in this state of mind, Terwijl ik zo, eraan toe was, God began to teach me
begon de Heer mij te leren that it was not for me to try to survive. dat het niet daarom ging dat ik moest proberen om te overleven. It was for me to trust His word. Maar voor mij om zijn woord te vertrouwen. And while trusting His word, En terwijl ik zijn woord vertrouw, continue to labor dat ik verder zou werken and do not doubt. And do not doubt His power en niet zijn macht zou betwijfelen to sustain me. om mij in leven te houden, Because it's te easy. onderhouden. It was easy Want het was heel makkelijk to look back and begin to fall on things that I had previous. om terug te vallen op dingen die ik nog had op mijn spaarrekening. But I learned a lesson. I was to learn lessons of faith. Maar ik moest lessen van geloof leren. And in many situations, I had to take God at His word, En in veel situaties moest ik de Heer op zijn woord nemen. not murmur, Niet zeuren, niet mopperen. nor complain, Ja. and just keep working. En gewoon aan het werk And blijven. believe that while I'm working, En geloven dat terwijl ik werk, He's going to take care of every need dat Hij voor iedere nood die ik heb, when the time comes to be taken care of. wanneer die tijd komt, dat de Heer daarvoor zorg draagt. Now, I'm saying that to you very clear. I want to make sure you understand the foundation of where I'm going. En ik probeer dat u in ieder geval het fundament hiervan mag begrijpen. Because each of us are going to have to learn that if we're going to stand in this crisis that's coming upon the church. Want ieder van ons zal dat geleerd moeten hebben om te blijven staan in de crisis die nu voor ons neus staat. How to trust God and His word Hoe moeten we God vertrouwen en op zijn woord nemen? with no evidence of any other help. Zonder bewijs die we zien op een of andere manier. Just your faith in God doing what He promised. Alleen gebaseerd in het vertrouwen dat God doet wat hij beloofd heeft. One day I was working, Op een dag werkte ik and I became very successful at carporter work at that time. en ik ben uiteindelijk heel succesvol geworden in de colportage. Just to give you a little bit background on that before I tell you the story. En om een klein beetje een achtergrond te geven voordat ik het verhaal vertel. For about 3 months, I didn't sell any books. 3 maanden lang verkocht ik geen boek. And my publishing director would say to me, En de uitgeverijleiding. Barry, are you sure God called you to do this work? En hij vroeg mij ook nog, Barry, weet je wel zeker dat de Heer je voor dit werk hebt geroepen? I said, yes. Ja, zeker. He said, I've worked with many men over the years. He said? He said, I worked with many men over the years. Hij zegt, ik heb met veel mensen gewerkt over de jaren, zei hij. But I have never had a man that worked for 3 months and didn't have sold a book. Maar ik heb nog nooit meegemaakt dat iemand 3 maanden werkte en geen boek verkocht. And keep insisting that God called you to do it. En dat hij ook nog blijft zeggen dat de Heer hem geroepen He heeft. said, you still believe God called you to do this work? Hij zegt, geloof je nog steeds dat de Heer je geroepen heeft voor dit werk? You've been 3 months, you hadn't sold any books. 3 maanden heb je al niets verkocht. And he says, let me look at your record. Dus ik laat me kijken naar je geschiedenis. For the month, you passed out 10,000 tracts. Je hebt 10.000 folders uitgedeeld. You've had over 2,500 prayers. Je hebt met 2500 mensen gebeden. You have been working 40 hours a week. Je hebt 40 uur Or per more. week of meer gewerkt. And you haven't sold any books. En je hebt helemaal geen boek verkocht. You've been meeting 21 to 30 people a day. Je hebt 21 tot 30 mensen per dag ontmoet. But you haven't sold any books. Maar niet 1 boek verkocht. And I told him, I said, God will do it. En ik zei, ja, de Heer zal het doen. And he looked at me, he said, En hij keek naar me. Huh? okay. So
that following Sunday, Die volgende zondag I had no food in the house. had ik geen eten in huis. There was nothing in the refrigerator. Er was niks in de koelkast. I had been working so hard Ik had zo hard gewerkt that I only had one pair of shoes, and my shoes were so worn out Ik had 1 paar schoenen en mijn schoenen waren zo versleten from house-to-house labor van het huis aan huis werk, that I had holes in the bottom of my shoes. dat er gaten onderin zaten. And I would go to church on Sabbath, En als ik op Sabbat naar de kerk ga, and I would take some cardboard, dan deed ik er wat karton buy some black shoe polish, en dan deed ik er wat zwarte schoensmeer op. polish the bottom of the cardboard, En dan deed ik dat smeren op de onderkant van het karton. cut it out to be the bottom part of my shoe. En dan ging dat in mijn schoen. And so when I got ready to kneel, Want als ik moest knielen en de mensen zagen mijn schoenen, dan zouden ze die gaten niet zien. I'm telling you the truth. Ik vertel jullie de waarheid. And the people would say to me, that poor young man, En de mensen zeiden, oh die arme jonge man. he quit General Motors. Hij is met General Motors. I is heard he die had a good gegaan. job. Hij had een goede baan. Why would he quit that job to go work as a call porter? Wat een kluns. Je gaat toch niet dat opgeven om colporteur te worden? And that went on for a while. En dat ging een tijdje zo. But this particular Sunday now came up, Maar deze zondag kwam and I had no food. en ik had niks te eten. And I went on my knees. En ik ging op mijn knieën I said, Lord, en ik zei, Heer, you said I'm young, u heeft gezegd ik ben jong and now I'm old. en nu ben ik oud You geworden. said, I've never seen the righteous forsaken nor a seed begging bread. Ik heb nog nooit een rechtvaardige verlaten gezien of dat ze kinderen moeten bedelen om brood. I have no food. Ik heb geen eten. And if you do not bless me En als u mij niet zegent, today, vandaag. that was the first time I said that. Dat was de eerste keer dat ik dat Because before zei. that, I would just go do my missionary work. Want voor die tijd deed ik gewoon mijn zendingswerk, weet je. But now I said, if you don't bless me today, Maar nu zei ik, als u mij vandaag I'm niet zegent, I'm not going to do this anymore. ga ik dit niet meer doen, dit werk. And so the Holy Spirit spoke to my mind En de Heilige Geest sprak tot mij and told me to go outside en zei, ga naar buiten and look at nature. en kijk naar de natuur. And I sat there on my porch, En ik zat daar op de drempel van mijn huis a little upset, en ik was een beetje boos. looking at nature. En ik keek naar de natuur. And as I was looking at nature, En terwijl ik daar naar keek, I saw a fat squirrel. zag ik een hele dikke eekhoorn daar zitten. He would go this place En hij ging hier naartoe and get a nut. en toen ging hij een noot He'd run pakken. across this part of the yard over here, En dan ging hij ergens anders naartoe get another nut. en dan had hij weer een noot. Then the Holy Spirit would ask me, En de Heilige Geest vroeg aan mij, where does he work at? waar werkt hij? Who employs him? Bij wie is hij in dienst? What job does he go to for 8 hours? Welke job doet hij 8 uur lang? And I said, none. En ik zei tegen mezelf, ja, Then I nergens. saw a beautiful red-breast robin. En toen zag ik een heel mooie roodborstje. And the robin landed in the yard. En die landde ook in mijn tuin. Now, mind you, I've seen birds before. It's not like my first time seeing a bird or a squirrel. Is niet de eerste keer dat ik een eekhoorn zag of een But roodborstje. this time I took note. Maar deze keer viel me iets op. The robin went through the yard, Dat roodborstje die ging door de tuin. pecking with his beak. En met zijn snavel pikte die. And every now and then he'd find a worm. En hij vond hier en daar een worm. Then I became mad and indignant. Toen werd ik echt boos. I said, Lord, Ik zeg, Heer, the robin gets his worm. dat kan toch niet waar zijn dat de roodborstje krijgt zijn worm. And the squirrel finds his nuts. En die eekhoorn heeft zijn noten. And I can't find no one to buy my books. En niemand koopt mijn boeken. I said, no. Nee, dit kan No, toch niet waar no. zijn. Today Vandaag you're going to bless me. gaat u mij zegenen.
And I went out into the community again, En ik ging er weer op uit. and I was going house to house. En ik ging van huis tot huis. And then and without being out there for about an hour and a half, Ik was er ongeveer een 1,5 uur was ik aan het werk. the Lord blessed me to sell $500 in books. En de Heer zegende mij met $500 aan boeken. And I came back. En ik kwam terug. I went to the colporteur meeting. En ik ging naar de And all colportagevergadering. the workers laughed. They gave their reports. En al die andere colporteurs gaven hun rapporten And natuurlijk. every time they came to me and said, Barry, what you sell? And En iedere keer dan zeiden ze tegen mij, Barry, en wat heb je I verkocht? said, I gave out 3,000 tracts. En dan zei ik, nou, ik had 3000 folders uitgedeeld. And they all laughed. They laughed because they know I'm not going to say nothing about selling. En dan begonnen ze te lachen, want ik zei natuurlijk niks over wat ik But verkocht this had. time, they called my name. Maar deze keer riepen ze mij. I said, I gave out 3,000 tracts. En toen zei ik weer hetzelfde, 3000 folders heb ik I wrote up uitgedeeld. 3,000 people in Bible study. Ik heb zoveel mensen voor bijbelstudie. And I've got $500 in book sale. En ik heb $500 aan boeken verkocht. They were shocked. Ze waren helemaal geschrokken. From that time on, Vanaf dat moment there never was a week that I didn't sell books. was er nooit meer een week dat ik geen boeken heb My book sales verkocht. went from $500 to $2,000 a day. Het ging van $500 tot $2000 per dag. That was almost $6,000 to $8,000 a month. Ja, dus en 6000 in de maand. I am not exaggerating with you. I'm not exaggerating. En ik overdrijf niet. I'm just trying to tell you what happens when God brings you through the test. Ik wil je alleen laten zien wat er gebeurt als God je voor de test plaatst. Then the next test came. Toen kwam de volgende test. And that test dealt with, is there power in the Bible? En die test had te maken met, is er kracht in de Bijbel? Many of us Seventh-day Adventists, we're really good at doctrine Wij Adventisten zijn goed in de leer, and theological, theologisch and we're big on education, en onderwijs. which is good. En het is goed. Everything has its place. Alles heeft zijn plek. But the issue is, do you believe your Bible Maar de vraag is, gelooft u uw Bijbel? in every emergency? In ieder noodgeval. One day, Op een dag I was knocking on doors, was ik weer aan het kloppen op deuren. and I met a lady. En ik ontmoette een vrouw. She said, "Excuse me." She said, "Mister, I'm in a lot of pain right now, En zei, sorry meneer Barry, maar ik ben in heel veel pijn. and I can't talk to you. Ik kan niet met u I spreken. twisted my ankle." Ik heb mijn enkel verzwikt. And I said to her, I said, "Excuse me, ma'am. En ik zei tegen haar, sorry, Do you mind if we have a word of prayer?" vindt u het goed als ik voor u bid? And she said, "Well, go on and pray." Ze zei, oké, bid maar. When I prayed, Toen ik bad, I said, "Madam, by God's grace, I pray that your ankle will get much better." en ik zei van, mevrouw, door Gods genade, uw enkel zal veel beter zijn. And I asked the Lord to bring healing to the woman's ankle. En ik bad ervoor dat de Heer haar genezing zou schenken. After I said the prayer, I left. Toen ik het gebed had gedaan, toen ging ik weg. I went down the street, Ik ging de straat op and I had a partner that was working on the other side. en ik had een partner die aan de andere kant werkte. And when we got to the end of the street, we got confronted by a gang. En aan het eind van de straat werden we geconfronteerd door een bende. These were very bad times in Detroit. Want het waren hele slechte tijden in Detroit. Detroit was known as the murder capital of the world. Het was als de moordhoofdstad van de wereld bekend in die tijd. In those days. And this particular day, En deze specifieke dag we're confronted with a gang. hadden we dus te maken met deze bende. They see us in suits, Ze zien ons in pak and they see that we have these bags. en met zo'n tas. So one of them said, he said, "Yo, En één die zei, yo, what's in that bag?" wat zit er in die tas? And I pretend like I didn't hear him. En ik deed alsof ik ze niet hoorde. He said, "Hey, man,
Hey meneer. what's in that bag? Hey man, wat zit er in die tas? Another guy came on the other side of me. En toen kwam een ander, die kwam aan de andere kant van mij. You heard my boy. Je hebt me gehoord, hè jongen? What's in the bag, bro? Wat is in de tas, bro? And I said, you don't want to know what's in my bag. En hij zegt, je wil niet weten wat ik in die tas heb. He said, hey man, we're not going to ask you again. Hij zegt, ik ga het niet nog een keer vragen hoor. I said, brother, you don't want to know what's in my bag. En ik zei, broeder, je wil niet weten wat in die tas zit. Now the guy said, man, you think we're playing, man? Wat denk je, dat we met je spelen? I said, no, but I said, I told you don't want to know what's in my bag. Nee, maar ik heb je gezegd dat je niet wil weten wat in mijn tas zit. And so my partner whispered to me, En mijn partner die fluisterde, "We'll have a fight. we zullen een gevecht hebben. Kijk They uit, ain't gonna let us go. ze gaan ons niet laten gaan. What you gonna do?" Wat ga je doen? He said, you use your karate, Ga jij je karate gebruiken? and I'll use my boxing. En ik mijn boksen? I said, no, Nee, we're gonna claim God's promise. we gaan Gods belofte Isaiah claimen. 41:10 says, fear not, Jesaja 41:10, vrees niet, for I am with thee. want ik ben met u. And be not dismayed, for I am thy God. Zie niet angstig rond, want ik ben uw God. I will strengthen thee, yeah, I will help thee. Ik zal u sterken, ik zal u helpen. And the guy said, quit talking over there, man. We want to know what's in that bag. We want to know now. Ja, wat zit er in die tas? En we willen het nu weten. I said, all right. Oké, You want to know what's in my bag? je wil weten wat er in mijn tas And I zit? bent down real slow. En ik ging heel And langzaam in my bukken. bag, I had a family Bible. En ik had een familiebijbel And it had a picture of Jesus. I had a picture with Jesus hanging on the cross. en een foto van Jezus aan het kruis. And they said to me, En what's in ze, the bag, man? What's in the bag? Quit playing with us. en ze zei, je speelt met ons, wat is er in die I tas? said, all right. Oké, I said, in my bag in mijn is tas a revelation of a living God. is een Receive by openbaring. faith, it has power to transform your life. Thank God y'all stopped me today so I can talk to you about Jesus. Openbaring van de levende God en die kan heel je leven And veranderen. they said, whoa, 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 wait, wait, no, no, man. Wacht. They all jumped back, En ze sprongen naar achteren and a little girl came running down the street. en een klein meisje kwam aangerend. Leave that man alone. Laat die man met rust. Leave that man alone. Laat die man met That rust. man prayed for our mama, Die man heeft voor onze moeder and mama's gebeden. ankle is healed. En haar enkel is genezen. And the little girl, the gang leader said, what? En de bendeleider zei, wat? Yeah, mama sent me down here to go look. The little girl said, mama sent me down here to look for that man. Ja, mama heeft mij gestuurd om die man te zoeken. He prayed for our mama. Hij heeft voor onze moeder And mama's gebeden. ankle got healed. She's walking around and everything. En haar enkel is genezen en ze loopt And she told me, weer. go find that man. En ze heeft me gestuurd om die man te zoeken. Well, come to find out, the gang leader, Wat er aan de hand was, is dat de bendeleider, that was his little sister. dat was zijn kleine zusje. And the lady that I prayed for was his mama. En die vrouw waarvoor ik gebeden had, was die moeder. And when he went to the house and he saw his mother was healed, En toen hij naar huis ging en zag dat zijn moeder genezen was, he said, hey man, toen zei hij, hé man, who are you? wie ben jij eigenlijk? I said, I'm the Bible man. Ik zeg, ik ben de Bijbelman. The Bible man. De Bijbelman? I said, yeah, I'm the Bible man. Ja, ik Just ben de call me the Bible Bijbelman. Noem mij zomaar. So they decided, all of them said, okay, everybody, this is the Bible man. Nobody mess with Bible man. En toen zeiden ze van, dit is de Bijbelman en zorg dat je het niet met hem aan de stok krijgt. And as a result, En als resultaat, we would go through the area at night, sell Kon- books in that area. als we dan s'avonds in dat gebied We can gingen park our car. evangeliseren, Other people's cars would get stolen, iedereen zijn auto kon gestolen worden, but everybody knew the Bible man's car. maar iedereen wist de Bijbelman kon. He said, that's a Bible man, don't mess with them. Dat is de Bijbelman, daar mag je niet aankomen. All right, so one night we're walking through the community, Dus één avond dan zijn we weer bezig aan het and werk. some more guys come around, they're strange, En er waren nog andere gasten, die waren and they're vreemd. talking behind our backs. En ze spraken ruw met hem. We're going to get those guys in them suits. We zullen ze wel eens een paar nieuwe pakken bezorgen. And as a result, another guy heard them talking
across the street. Maar een ander die hoorde dat weer aan de andere kant van de He straat. said, hey man, Hey man, you talking about them two guys right there? heb je het over deze twee daar? He said, yeah, them two right there. Ja, die twee daar. He said, man, you don't want to mess with them. Je zegt nee, je wil geen ruzie You met hen. don't want to mess with them. Je wil geen Because ruzie. man, them guys pray, and when they pray, strange things start happening. Maar zeg, want als zij bidden, dan gebeuren hele rare He said, do you dingen. know who that is? Weet je wie dat The guy is? said, who is that? Wie is dat? He said, man, that's the Bible man. Dat is de Bijbelman. The Bible man. De Bijbelman. Yeah, you remember the one that so-and-so's mama got healed? Oh, yeah, that's him. That's him. Dat is diegene Oh. die moeder Hey, heeft hey, hey, genezen. hey, hey, Mr. Bible man, you in the Hey. suit. Meneer Bijbelman, in dat pak daar. I'm sorry, man. We didn't mean anything, man. We didn't know who you were. Sorry. Sorry, we wisten niet wie u was. Het spijt ons. The Lord had brought us in favor De Heer had ons gunst with the worst verschaft. gang in the community. Met de ergste bende That all the in de neighbors buurt. feared. Waar iedereen bang voor was. But it brought us in favor. Maar wij kwamen in de gunst bij hun. To the point that when the gang was in trouble, Dat wanneer zij in moeilijkheden waren, they would ask us to go pray for them. dan kwamen ze bij ons om voor hun te bidden. But I'm talking about missionary work. Ik heb het over zendingswerk. Then now I'm talking about power now. En ik heb het over kracht. I'm talking about where the power is in Adventism. Waar de kracht is in het Adventisme. Adventists are powerful in the book material we have. Our material is powerful. Adventisten zijn sterk in de materialen, in de boeken die we hebben. But in order for you to experience that power Maar voor jouzelf persoonlijk And om deze experience- kracht te ervaren and have a deeper experience of experiencing the power of God in your own life, en om een diepere ervaring van Gods macht in je eigen leven te hebben, you must make a decision to be fully consecrated to Jesus. moet je het besluit nemen om je volledig te wijden aan Christus. And fully dedicated to studying and obeying the Word of God. En volledig je te wijden aan studie, maar ook aan het, je onderwerpen Now, why aan is this dat going to be woord. important? Waarom is dat zo Because belangrijk? now I'm going to touch an area that nobody likes to talk about. Want ik ga iets vertellen waar niemand over wil hebben. Adventism has power, Adventisme heeft kracht. an unprecedented power. Een kracht die ongeëvenaard is. It's the best kept secret in Adventism. Het is het best bewaarde geheim in het Adventisme. That in this church, Dat in deze gemeente we are able to contend with principalities and powers. kunnen we met, ook zelfs Spiritual- met spiritual geestelijke wezens de strijd aanbinden in Jezus. While knocking on doors, Terwijl ik aan het kloppen was op deuren, but this particular morning I had, before I went out in the field, deze ochtend voordat ik erop uitging, I was having my communion with God, had ik mijn gebed met de Heer. and I read in the book Desire of Ages En ik las die ochtend in het boek De Wens der Eeuwen. that there's power in the name of Jesus. Dat er kracht is in de naam van Jezus. Now the book says it, In het boek staat dat. but reading it Maar het lezen and experiencing it, of het ervaren zijn twee dingen. there's two different things. Dat zijn twee verschillende dingen. So this particular morning, Deze ochtend, I went out knocking on doors, ik was aan het kloppen op deuren. and I get to a house and I met a man. Kom ik bij een huis en ik ontmoet een man. I said, how you doing, sir? My name is Maurice Berry from the Family Health Education Service. My call is of special importance. En ik kwam aan de deur en ik zei, goedemorgen meneer, ik ben meneer Berry en ik werk voor familie en welzijn van mensen. En mijn roeping is van bijzonder belang. And the man began to tell me, he says, okay, I said, would you mind if I speak with you for a few moments? En ik vroeg hem, kan ik een paar momenten met u spreken? And the man said, all right. En die man zei, oké. Now he opens the door, Hij deed de deur open, but he's behind the door. maar hij staat achter de deur. And he says, come on in. En hij zegt, kom maar binnen. And he said, come on in, have a seat. En hij zegt, kom maar binnen en neem een stoel. I walked in his house.
Ik wandel zijn huis binnen. and the Spirit of God said to me, don't sit down. En Gods geest zegt tegen mij, ga niet zitten. Look behind you. Kijk achter je. I looked behind me, En ik keek achter me. and the man was locking all the locks on the door. En die man deed alle sloten op slot. And he was stark naked. En hij was poedelnaakt. And he looked at me. En hij keek me aan. And he says, now, En hij zegt, en nu? what do you want? Wat wil je? Now, seeing this situation for what it is, Nou, als je deze situatie ziet, this is no time for a sales talk. dit is geen moment voor een verkooppraatje. I said, sir, Zeg meneer, God loves you, God houdt van u, but he hates your sin, maar hij haat and he uw wants you to zonde. repent. En hij wil dat u zich bekeert. He said, you dare Hij zegt, jij durft come mij in my house te vertellen wat ik moet doen in mijn huis. and tell me to repent? En dat ik me moet bekeren. Who do you think you are? Wie denkt u wel niet dat u bent? He said, I'm a preacher too. Ik ben ook een prediker. Look on my wall. Kijk op mijn I have a muur. large congregation. Ik heb een hele grote menigte. And he did. En hij had dat. He said, but you Maar jij wait right here. wacht hier. And he went in the room. En hij ging in die andere kamer. And I said, Lord, you got to get me out of here. En ik zei tegen de Heer, Heer, u moet me You hier gotta get me out of uithalen. here. Lord, you got to get me out of here. Heer, u moet me hier And the uithalen. man comes back out the room. En die man komt terug. He has a black cape tied around his neck. En hij heeft een zwart ding om zijn hoofd gebonden, om zijn nek. And he's still naked. En hij is nog steeds naakt. And he looks at me En hij kijkt me aan. and he says, look me in the eye. En hij zegt, kijk in mijn ogen. I'm looking him in the eye En ik keek hem in zijn because I ogen. don't want to look anyplace else. Want ik wilde nergens anders kijken. So I'm looking at him En ik keek naar hem. and he's looking at me En hij keek naar mij. and we're just staring at each other. En we staarden elkaar aan. Then all suddenly he began to chant, Toen begon hij te zingen een beetje. speaking in an unknown tongue, calling on Satan. En hij begon in een onbekende taal te spreken. And he En gets, Satan and he gets aan te louder with it. roepen. Satanas, da-da-da-ba-ba, Satanas, like that. Satanas, blablabla, enzovoort. And as he's going like that, En terwijl hij dat doet, I said, Lord, what should I do? ik zeg, Heer, wat moet ik doen? Then Desire of Ages En de wens der eeuwen came flashing across my mind. kwam terug in mijn gedachten. There's power Er is kracht in the name of Jesus. in de naam van Jezus. So the man was going, Satan, apalapa, Satanas, Satalalala, enzovoort. and I said, Jesus, like that. En ik zei, Jezus. And when I said Jesus, he jumped. En toen ik zei Jezus, toen zei hij, And when I saw that, so he did it again. He got up again, called on Satan again. En weer ging hij op en dan ging hij weer Satan aanroepen. And I said, Jesus again. En ik zei weer Jezus. And he jumped back. En hij sprong naar achteren. Then courage came up. More faith and courage came in. En meer moed en kracht kwam in mij. And I said, when he started calling on Satan again, En toen hij weer Satan enzovoort zei, I said, in the name of Jesus. zei ik in de naam van Jezus. When I said that, Toen ik dat the zei, man screamed. toen schreeuwde hij. He said, my eyes, Mijn my ogen, eyes, mijn ogen. I can't see. Ik kan niet I can't zien. see. The man fell down Ik kan niet zien en hij viel. right in front of me. Voor meneer. He said, your concentration is too strong. Who are you? Uw concentratie is te sterk. Wie bent u? I said, sir, let me tell you something. Ik zei, meneer, laat mij u iets zeggen. Nevertheless I live, Niet ik leef. but not I. Ja, ik leef, maar dan nog niet ik. But Christ that lives within me. Maar Christus leeft in mij. And the life which I now live in the flesh. En het leven dat ik nu leef in het vlees, I live by the faith of the Son of God. leef ik in geloof aan de Zoon van God. Who loved me Die mij heeft and gave liefgehad. himself for me. En zichzelf voor mij heeft overgegeven. Remember what I told you. Herinner wat ik u heb gezegd. God loves you. God houdt van u. He wants you to repent. Hij wil dat u zich bekeert. I said, you have a good day.
Ik wens u een fijne dag. And I walked over to the front door. En ik ging naar de Started voordeur knocking all the locks on the door. en ik begon al die sloten The man open was te still doen. rolling around like this. I can't see, I En can't hij was see. nog steeds van, ik zie niks, ik zie niks. He said, what about my eyes? Wat is met mijn ogen? I said, your sight will return to you when I leave. En hij zegt, Barry zei tegen hem, uw gezichtsvermogen zal terugkeren als ik vertrokken ben. And I walked out that man's house. En ik wandelde uit zijn And I huis. got on that sidewalk. En ja, ik kwam op de stoep I looked up to heaven. en ik keek naar de hemel And I said, thank you, Jesus. en ik zei, dank u Jezus. I said, thank you, Jesus. Dank u Jezus. I was so excited Ik was zo, because I saw the ja, power zo blij. Ik zag de kracht in Jesus' name. in de naam van Jezus. And we are told from the book Colporteur Ministry, In het boek voor colporteurs angel, every true child of God staat dat ieder waar kind van God has the companionship of angels. Het gezelschap van engelen heeft. Angels of light and power Engelen van licht en kracht. attend the meek and lowly ones Helpen diegenen, de zachtmoedigen en de zwakken, who believe die geloven and claim the promises of God. en de belofte van God aanklampen. They are ever near Ze zijn altijd dichtbij. to instruct, Om te instrueren, to protect, om te beschermen, to heal, om te genezen and to inspire. en om te inspireren. And that En dat was no longer just theory. was niet alleen maar theorie. Now I had learned Nu leerde ik that there was power dat er kracht was in the name of Jesus. in de naam van Jezus. Well, you might say that was a long time ago, right? U mag zeggen, oh, dat is lang geleden, hè? They had a GYC meeting in Minnesota one year. Er was een general, GYC? In a general youth conference. Ja, een general jongerenconferentie. And when they had the meeting, En toen ze de vergadering hielden, it was in the dead of winter. was in de winter. And we had, me and some more students had decided we're going to go out and pass out literature. En samen met een aantal andere studenten hadden we samen besloten om literatuur te verdelen. And I had passed out my literature. En ik had mijn literatuur verdeeld. And there were two girls that were still trying to pass out literature, but they got to a particular house where a big dog was on the porch. Maar er waren twee meisjes en die kwamen bij een plek en er waren grote honden. And they were scared to go up there because it was a big Saint Bernard. En ze waren bang, want er was een grote Sint Bernard daar. And the dog would come off the porch, jump right off the porch, and he growling and barking at them. En die hond die blafte en die sprong tegen het hek en die zat te grommen. I told them, distract the dog, En ik zei tegen hun, leid die hond af and I will go up on the porch and put the track in the door. en dan zal ik die folder in die deur stoppen. Well, Nou, they went and did that. ze gingen dat doen. And when I put the track in the door, Maar toen ik die folder erin deed, the dog heard the door click. hoorde die hond de deur klikken. And he turned around, En die hond draaide zich om and he was galloping hard as he could in the snow towards me. en die ging zo hard als die kon, hollen door de sneeuw achter Barry aan. And the girls started screaming, Pastor, run, run, Pastor, they're gonna get, the dog is coming. En die meisjes begonnen te schreeuwen, Barry, schiet op, die hond zit And achter the je dog aan. was coming, and he was, En die hond, woe, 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 woe. and I said, in the name of Jesus, stop. En ik zei, in de naam van Jezus, stop. The dog went, En die hond die begon zo te doen. true story. He started, is echt you know gebeurd. dogs bark, and they bark, like that. En niet That's how zo, the hè? dog looked. And the dog stopped, and the girls were in shock because they thought for sure the dog was going to, maul me. En ze dachten echt, nou Barry wordt verscheurd door die hond. And that Die dog, meisjes dachten dat and that echt. dog was like this. Maar die hond die was zo. Like he saw something
but it was so fearful to him that he would just bark, but backing up at the same time. En hij had iets gezien, die hond, wat zo angstig voor hem was, dat hij zijn plicht deed om te blaffen, maar tegelijkertijd toch achteruit sloeg. And he did, and when I walked away from the house En terwijl ik wegging van het huis and got across the street, en naar de andere kant van de straat kwam, then he barking like, but toen before kwam die zo. he saw, and again, the Bible said in Psalms 34, De Bijbel zegt in Psalm 37, the angel of the Lord encampeth about them that fear him, de Heer legert zich om diegenen die hem vrezen and is near to deliver. en is dichtbij om hen te redden. I am not talking something I read in a mission book. Ik vertel niet zomaar iets wat ik in een zendingsverhaal heb gelezen. I'm talking about what you're supposed to experience. Ik heb het over wat u ook kunt ervaren. Because experiences like that begins to root you and ground you that you're in the right church and with the right message. Want deze ervaringen, die gaan je werkelijk grondvesten, dat je weet dat je in de juiste gemeente zit en in de waarheid gegrondvest bent. One week I decided to sell almost nothing but a great controversy. Eén week verkocht ik ben niet alleen een grote strijd. And I got to a house En ik kwam bij een huis. and there was a young lady there. En er was een jonge vrouw daar. And I canvassed from the book Great Controversy. She loved that book. En ze hield van het boek De Grote Strijd. She said, wow, I want to buy that book. Ze zegt, ik wil dit boek graag How much is kopen. it? Hoeveel is het? I said, that time was $39.95. Ze zei, nou, het is 39,50. Beautiful book. Prachtig boek. And she said, I'm going to buy it. Ze zegt, ik ga het She kopen. went in the room and got the money and came back to buy the book. Ze ging naar achteren om het geld te halen om het boek te kopen. Her name was Deborah. Haar naam was Deborah. Deborah. And I said, Deborah, En ik zei, Deborah, would you mind if we have a word of prayer? vindt u het goed als we een woord van gebed spreken? She said, you're going to pray for me? Zegt ze, gaat u voor mij bidden? I said, yes. Ja, Oh, okay. oké. I said, well, Deborah, let's pray. En ik zei, Deborah, laat ons Then bidden. her face turned pale En haar gezicht werd bleek. and her eyes got real big. En haar ogen heel And she groot. started trembling. En ze begon te beven. And she said, I see him. I see him. Ik zie hem, ik zie hem. I said, Deborah, what do you see? Ik zei, Deborah, wat ziet She u? said, I see these beings. Ik zie deze wezens. And they're trying to stop you from praying. En ze proberen je van het And gebed af te they don't want houden. us to pray. Ze willen niet dat we bidden. I said, Deborah, give me your hand and close your eyes. Ik zeg, Deborah, geef me je hand en doe je ogen dicht. And I knelt down. En ik knielde I said, neer let's pray. en ik zei, laat ons bidden. And I said, Lord, in the name of Jesus, remove the evil spirits. En ik zei, Heer, in de naam van Jezus, doe deze boze geesten weg. Now, let me say something to you. Laat me iets zeggen. I'm not claiming to be a person that casts out no demons. Ik ben niet iemand die claimt dat ik de duivels kan uitdrijven. I am telling you what the power of God does. Maar ik vertel u wel wat de kracht van God kan doen That's not my en ministry. doet. Just going around dealing with that. Want dit is niet alleen I'm mijn going to tell you like it zending. is. Ik zeg het direct bij voorbaat. But when you have to deal with it, Maar als je ermee te maken krijgt, you better be consecrated. dan moet je er echt voor zorgen dat je toegewijd bent aan God. Otherwise, what's in them Want anders wat er in hun is, will get in you. zal in jou zijn. It's no joke. Het is geen grapje. And you don't go looking for it. En het is niet dat je het zelf moet opzoeken. But when it comes across, that the Spirit of God tells you must deal with it, then Maar- that means God is giving you the strength to deal with it at the time. Maar als de geest van God je daarin leidt om het te doen, dan zal hij je ook de kracht daartoe geven. But you cannot be presumptuous. Maar je mag niet aanmatigend zijn. You cannot be fussing and fighting with your wife or your husband. Je kunt op dat moment ook niet ruzie hebben met je man of vrouw. And enter into that type of warfare. En dan in die soort oorlogsvoering gaan. You might as well forget it. Don't Dan, even think about it. dan moet je er echt niet aan denken dat je dat kunt gaan doen.
So I called it. This particular incident was my first time dealing with that particular thing there. Dit was de eerste keer dat ik ermee te doen kreeg. So I called at different Adventist ministers. En ik belde verschillende Adventistische predikanten op. And I told them what happened. Ik vertelde hun wat er gebeurd And they was. just said, she's mentally ill. Ze zeiden, oh, zij is alleen mentaal ziek. You don't need to deal with that. Je hoeft daar niet mee She te just maken got a te mental hebben. problem. Ze heeft mentale problemen. And just let the doctors handle that. Laten de doktoren dat maar behandelen. Then I called it. Then there was an Adventist minister that was preaching truth. Er was Real maar er was ook een Adventistische predikant en hij bracht echt waarheid. And he told me. En hij zei dit tegen mij. He said, Brother Barry. Hij zei, broeder Barry. He said, first of all, I want to know, are you willing to do fasting and praying? Ik wil eerst weten of u gewillig bent om te bidden en te vasten. I said, yes, sir. Ja. He said, do you believe what I'm about? I need to know, I want to know, do you believe what I'm going to tell you? En ik wil graag weten of je gelooft wat ik je nu ga vertellen. He said, I want you to go to that woman's house. Ik wil dat je naar het huis van deze vrouw gaat. If she got any books, Als zij boeken heeft, music, muziek, tattoos, tattoos, jewelry, juwelen, anything that deals with the occult. iets wat met het occulte te maken heeft, You must get her consent. dan moet je haar vragen That if she wants to help, she must come. That she must be willing to give you all those things. dat als zij gewillig is om te herstellen, dat ze dit allemaal aan jou geeft. Then he told me, find out Vraag aan haar when she started having these moments. wanneer dit begonnen is. When did it start? Wanneer is dit begonnen? Well, I talked to her. Ik sprak met haar. What happened was, Wat was er nou gebeurd? Deborah had a boyfriend, Deborah had een vriend. and on her birthday, they decided to go to a party. En op haar verjaardag gingen ze naar een party. And when they went to the party, En toen ze naar de party gingen, Deborah's boyfriend met a hypnotist. toen heeft die vriend een hypnotiseur ontmoet. And the hypnotist En die hypnotiseur hypnotized Deborah and her boyfriend. heeft Deborah en haar vriend gehypnotiseerd. And when he hypnotized them, they were doing things that they didn't know they had done. En? They were doing things that they did not know they had done. Ja, en ze deden dingen die ze niet wisten dat ze die gedaan hadden. But when they got hypnotized, Maar onder hypnose they did not realize they opened the door to demon possession. realiseerden ze zich niet dat ze de deur open hadden gezet voor demonen. And if you don't believe that, you can go back and read the book Mind, Character, and Personality by Ellen White. She'll tell you the same thing. En als je het niet gelooft, dan moet je het boek lezen, Mind, Character and Personality van Ellen White. Daar kun je hetzelfde vinden. It's like also if you took martial art, Het is alsof je martial arts and if you gedaan got hebt. really heavy into the martial arts, En als je heel zwaar daarin gegaan bent. you always hear Bruce Lee say, empty your mind. Want ze zeggen altijd, ontledig je geest. You put water in a bottle, it becomes the bottle. You put water in a cup, it becomes the cup. Ja, als je water erin doet, dan wordt het een beker, zeggen ze Then he dan. says, be water, my friend. Word water, mijn What Bruce Lee vriend. was simply telling you was empty your mind and the demon will possess you and you will have the spirit of whatever you decide you want to do. Dus wat ze eigenlijk zeggen, ontledig je geest en dan kan de duivel bezit van je nemen. And what happened was, Wat er gebeurde, Deborah wanted to go to church that following Sabbath. de volgende Sabbat wilde Deborah naar de kerk komen. And the pastor told me that if I had any problems, bring her to him immediately. En de predikant daar die zei van, luister, als je problemen ondervindt, Barry, breng haar direct bij mij. So we went to church with her. We gingen met haar naar de kerk. And the pastor told me that if she have any problems, tell her to say, call on Jesus. En de predikant had mij geïnstrueerd en gezegd, als je enige problemen ondervindt, laat haar Jezus zeggen. And then tell her that you will bring her to see him. En dan dat je haar naar mij brengt. So Sabbath services was ended.
Sabbatdienst was over. and we were going to take Deborah home. En we waren op het punt om haar mee naar huis te But then nemen. Deborah decided she wanted to go see this pastor. En Deborah wilde deze predikant dan ontmoeten. So we're driving. We zijn aan het rijden. Oh, I'm sorry. We had a circle prayer first. We had a circle prayer. Ja, en we hadden een gebed samen. Then she said, "Oh, my head is hurting." En zei ze, oh, mijn hoofd doet pijn. I said, "Deborah, Zei Deborah, say Jesus." zeg She Jezus. said, "Jesus, Jezus. Jesus." Oh, it stopped. It stopped. Oh, het stopt. I said, "Really? It stopped?" Echt. I said, "Yes, it stopped." Okay. Ja. So we get in the car. Dus we gingen in de auto. I have 2 elders with me. Ik had 2 ouderlingen bij me. Deborah's in the front seat. En Deborah zit I voorin. have 2 elders in the back. 2 ouderlingen achterin. We're going to drive to a place called Inkster, Michigan. En we gingen naar Inkster, Michigan. The drive is only 30 minutes flat. Het is maar 30 minuten rijden. We're driving We rijden on the freeway. op de snelweg. Deborah's in the car. Deborah is in de auto. I'm driving. En ik rijd. And Deborah says, "Oh, my head is hurting." En dan zegt ze weer, oh, mijn hoofd doet I said, pijn. "Deborah, say Jesus is Lord." En zei Deborah zegt, Jezus She is said, Heer. Jesus Lord. En ze zei, Jezus is Jesus Heer. Lord. Oh. He said, "Oh, my head is hurting." Again. En weer kwam dat zo. I said, "Deborah, say Jesus Lord." Zeg, Jezus He said, is "Jesus Heer. Lord. Jesus Lord." Jezus is Heer. No, Satan is Lord. Nee, Satan Satan is is Lord. Heer. Satan is Heer, zei ze. And her voice changed. En haar stem veranderde. And I'm in the car driving. En ik ben in de auto en ik rijd. Deborah's voice, the 2 elders in the back seat are down on the floor, En die 2 ouderlingen, die knielen achterin. saying, "Our Father which art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven." Because they heard it too. En ze hoorden het ook en begonnen te bidden. None of us experienced this before. Want niemand van ons had dit At ooit that time. meegemaakt. And now the elders are fearful, En die ouderlingen die but they're zijn praying. But I bang. told them, keep praying. Don't forget about your fear. Pray. Ik zeg, vergeet je angst, bid. I said, believe the promise. Pray. Geloof de belofte, bid. And Deborah said, Jesus Lord. No, Satan is Lord. En dan Jesus zei ze Lord. weer, You Jezus heard her is Heer. voice? Nee, Satan And is you Heer. hear her voice and you hear the devil's voice. Je hoort haar stem en And je then she hoort de started banging her head duivelstem. against the windshield. En dan begint Jesus, ze Satan is Lord. zo Satan is Lord. Like that. haar hoofd te slaan tegen het raam van de auto. And I said, Lord, please help us, Lord. You got to intervene, please. En ik zei, Heer, u moet ons helpen. And Kom tussen beiden. and suddenly she fainted. En op een gegeven moment viel ze flauw. Now the drive that only took 30 minutes En dit ritje duurde maar 30 minuten on the freeway, op de snelweg. we were 90 minutes on the freeway. We waren 90 minuten And we were onderweg. not near our exit yet. En we waren niet dichtbij waar we moeten zijn. And I sat there. En ik zat I daar realized at this point en ik realiseerde me how real hoe reëel the controversy really is. de strijd werkelijk is. And that you got to be for real about this message. En dat je werkelijk echt moet zijn in You deze can't be boodschap. playing around with false doctrines and false theology. You got to be for real. Je kunt niet met valse leerstellingen en valse theologie en alles je inlaten. Want When you contend with this stuff, als je met dit soort spul te maken krijgt, it's going to take everything you got. dan heb je alles nodig wat je And hebt. you need to make sure you got a living connection. En dan moet je echt een levende connectie hebben met Not just Jezus. coming to church. En niet alleen maar naar de kerk It's komen. about how you live now. Het is nu over hoe leef je. So we get there. So she fainted. And we finally got to our exit. Toen we uiteindelijk aankwamen We finally got to the church. en we kwamen bij de kerk. And they said, should we wake her up? En we zeiden, zullen we ze wakker Should we try maken? to revive her? I said, of course we got to. En ik zei, ja, zeker. So I said, Deborah. En ik zei, Deborah, Deborah. She said, oh, we're here? We're here? Oh, zijn we er? I said, yes, Deborah, we're here. Ja, we zijn er. And the elders, the pastor met us at the front of the yard.
En de predikant kwam ook. And he said, in front of the churchyard, he said, if you have any sins on you, En hij zei, als jij enige zonde hebt, or anything like that, iets wat nog niet gezetteld is, daar kwam het op neer. don't come in here. Kom hier niet binnen. Now, did all of y'all fast and pray? En de rest vast en bid. And these two elders who were with me did the same thing I did. En die twee ouderlingen deden hetzelfde als ik. And we said, yes. En we zeiden ja. Are you sure that you confessed your sins? Weet je zeker dat je je zonde beleden yes. hebt? Ja. He said, very well, follow me. Hij zei, goed, volg mij dan. And we got Deborah. En we hebben Deborah meegenomen. Pastor walked into the study. De, Lights on like this. de predikant die ging binnen in zijn studiekamertje en de lichten waren aan. Deborah came into the study. Deborah kwam binnen Lights went pink, pink, pink. en de lichten begonnen te knipperen. He said, they're here. En hij zei, ze zijn hier. And he said, Deborah. Hij zei, Deborah, He said, I'm Pastor J.P. Lewis. ik ben pastor J.P. Lewis. And Deborah, when you went to the hypnotist, Deborah, toen jij naar de hypnotiseur ging, you opened the door to demon possession. heb jij de deur opengezet voor demonische overheersing, I want to know, Deborah, bezetenheid. you want to be free. Wil je vrij worden? Do you believe the Lord Jesus Christ can make you free? Geloof je dat Jezus je vrij kan maken? And Deborah said, yes. En Deborah zei ja. Deborah's mother Deborah's moeder was looking for Deborah that particular Sabbath was op zoek naar Deborah die specifieke Sabbat, because her mother was about to confine her to a mental institution. want haar moeder stond op het punt om haar in een, ja, wij zouden zeggen in de psychiatrie op te laten nemen. We will find this out later, though. Maar dit vonden we pas later uit. So I would not be remiss. I want you to understand something. Maar ik wil dat je iets begrijpt. The pastor did not do anything dramatic. De predikant deed niets dramatisch. The pastor said, Deborah, you want to be free? Hij zei, Deborah, wil je vrij zijn? Scripture said, the Son shall make you free, De schrift zegt, de Zoon zal u and vrijmaken. you shall be free indeed. Dan zult u werkelijk vrij zijn. We knelt down. We knielden neer. He put his hand on her head. Hij deed zijn hand op haar hoofd. And he said, in the name of Jesus, En hij zei, in de naam van Lord, we Jezus command the unclean spirits to come out. bevelen we de onreine geesten uit te varen. In Jesus' name. In Jezus' naam. And when that man said that, En toen hij dat zei, the room got bright. werd het weer licht. Deborah was sitting in her right mind, Deborah die kon gewoon normaal denken. crying, En ze huilde. thanking God En dankte God that she was free. dat ze vrij was. She immediately called her mother on the phone Ze belde haar moeder meteen op. and told her mother that she was perfectly fine En zei, het gaat helemaal prima. and that she had been made free. En dat ze vrij was. Deborah later became a baptized member of the Seventh-day Adventist Church. Later werd zij gedoopt lid van de Adventkerk. I'm talking about the power. 2 minutes. I'm talking about the power Dus ik spreek over kracht that's in the Advent movement. die er is in de Adventbeweging. You cannot get it by half-hearted consecration. En daar kom je niet als je halfslachtig You cannot bent. get it by having your mind divided with the world and the church. Als je en in de kerk en in de wereld tegelijk You're only wilt going to zijn. get it if you're going to be committed to the Word of God. Alleen als je werkelijk jezelf wijdt aan het woord van God. It is not a theory. It's not a particular anecdote per thing or theory you're going to do. Het is geen anekdote, het is geen theorie. Your consecration to God and your obedience to God's Word, His commandments, Maar je toewijding en je gehoorzaamheid aan God en zijn geboden is the secret is het geheim for the Holy Ghost and the power of having strength
voor de Heilige Geest en om die kracht aan te kunnen And snijden. all God's promises to you are enablings. En dan zijn al Gods beloften zullen waarheid worden in jouw leven. And none of his promises lie, and none of his promises fail. En geen van zijn beloften falen. Now, that my time is just about up, Mijn tijd is op. so I'm going to open the door. If you have any questions on different things, we'll try to answer that right quick, Ja, Zodat als mij- u vragen hebt, dan zal ik die so that beantwoorden. my youth leader won't Zodat mijn miss jeugdleidster, anything. That's important, but I wanted to share that with you maar ik wilde dit graag met u delen, because these areas we don't touch on. omdat we heel vaak deze dingen niet, Because Te very bespreken. few have any experience in it. want er zijn maar weinigen die daarmee ervaring And hebben. then there's a fraction that does it as a way of ministry, period, which that's all they do, and I don't necessarily cater to that idea, because Jesus did more than that. Ja, Jezus die deed nog veel meer dan dat. But there's a lot of people that have that problem. Maar er zijn veel mensen die zulke problemen hebben. Yes, it was really blessed to hear this testimony about not only reading but experiencing God. Ja. And actually, I got one question from the room. I'm not sure if are there more questions? Yes. Are there more questions? Okay, I will start with the first one. The first one is a more general one. Is the Holy Spirit a person? John chapter is the Holy Spirit a person? Let's have a word of prayer. Father in heaven, the question is asked, is the Holy Spirit a person? Lord, we ask that your Holy Spirit, who inspired the Word of God from Genesis to Revelation, who came to reveal Christ and to allow Christ's righteousness to be lived out in our own lives, and only through him are we born again. Please answer this according to your word. In Jesus' name, amen. In John, Ja, oké. in John chapter, first of all, you got John chapter 14, verse 26. Je hebt, de vraag was, is de Heilige Geest een persoon? In Johannes 14, vers In fact, 26. And let's put it in its right place. Laten we het even In op de John 14, 16 through 18, Johannes 14 tot the Bible 18. says, and I will pray the Father that he may give you another comforter, that he may ja. abide with you forever. Even the Spirit of truth, whom the world cannot receive, because it seeth him not, and even knoweth him. But ye know him, for he dwelleth with you, and shall be in you. Which one is that? John 14, 16 through 18. Ja. Johannes 14, vers 16 tot 18. Dan zal ik de Vader vragen jullie een andere pleitbezorger te geven, die altijd bij je zal zijn. De geest van de waarheid. De wereld kan hem niet ontvangen, want ze ziet hem niet en kent hem niet. Jullie kennen hem wel, want hij blijft bij jullie en zal in jullie zijn. Okay, now everybody notice Jesus said he. First of all, you have a pronoun, he. Je hebt hier hij. He is masculine, number one. Hij is mannelijk. Number two, Tweedens, the Bible said he, you know him, for he dwelleth with you, and he shall be in you. jullie kennen hem, want hij zal bij jullie zijn en in jullie. Now, dealing with the person of him having a body, he does not have a body like Jesus had. De Heilige Geest heeft geen lichaam zoals Jezus But the had. Holy Spirit is able to inhabit each one of us, and we can make our bodies his temple. Maar kan wel een ieder bewonen en ons lichaam zijn tempel maken. Now, if he's a person, Als hij een persoon is, it means he has personality. betekent het dat hij een persoonlijkheid heeft. Does the Holy Spirit have personality? Heeft de Heilige Geest Though persoonlijkheid? he's not a physical person outside of being in your body temple. Hoewel hij geen lichaam heeft als zodanig, zoals we dat bij Jezus zien.
What did the Bible say in Ephesians 4:30? Wat zegt de Bijbel in Efeze 4 vers 13? And grieve not the Holy Spirit of God, Bedroef niet de Heilige Geest van God, whereby ye are sealed to the day of redemption. waardoor u verzegeld wordt voor de dag van redding. Now, another term for the Holy Spirit is Holy Ghost Een, or an- Comforter. een andere naam is trooster of comforter Or Holy of Heilige Geest. In John 14, In Johannes 14 Jesus said, "It's expedient for I go away, for if I go not away, the Comforter will not come." Want Jezus zegt, het is beter voor u dat ik wegga, want anders kan de trooster niet komen. Then go to John 20, verse 26 of the same chapter, En in vers 26 van hetzelfde and he hoofdstuk, said, "But the Comforter, which is the Holy Ghost." en dan zegt er de trooster, de Heilige Geest. Then he used the personal pronoun he for And the the- word Comforter, En dan wordt voor de which is trooster, the Holy Ghost. wordt hij weer He gebruikt. shall teach you all things. Hij zal u alle dingen leren. The word teach there is a Greek word. It means to shape your will. En het woord leren daar betekent om je wil vorm te geven. How does the Holy Spirit shape my will? Hoe doet hij dat dan? If he's a wind, Als hij een wind is, a wind doesn't have intellectual. want een wind is Capacity? niet intellectueel. Is he a dove? Is die een duif? The Bible said he will teach. De Bijbel zegt dat hij zal It takes an leren. intelligent being Dat betekent dat hij een intelligent To wezen teach- moet zijn. to teach another created intelligent being. Om een ander intelligent wezen te kunnen leren. Indicating that the Spirit of God has personality and is a person. Wat laat zien dat hij Not- intelligentie heeft, dat hij een persoonlijkheid Not, heeft. not in the sense that you and I here present in person, in flesh, Niet in de zin zoals wij in het vlees zijn, but is spirit maar zijn geest with intellect, met intellect, with personality, met persoonlijkheid, and is able to be grieved. die ook bedroefd kan worden. But your body Maar uw lichaam becomes his temple. wordt zijn tempel. And therefore, En that's why Jesus said, you know him, daarom zei Jezus, u kent and that he hem. represents Christ. Now remember, En hij because vertegenwoordigt there are people Christus. who want to believe the Holy Spirit is Jesus Christ Er zijn mensen die geloven dat de Heilige Geest because of a een statement. vorm van Jezus is. Because the statement Ellen White has where it says, the Holy Spirit is Jesus Christ. Omdat er een tekst is die zegt de Heilige Geest is Christus. And so they said, if the Holy Spirit is Jesus Christ, then there's only two persons to the Godhead, not three. Dan zijn er dus 2 personen in de Godheid en geen 3. No. What you need to understand is, when Ellen White says that, Wanneer Ellen White dat she also zegt, says the Holy Spirit is Christ's representative on earth. zegt ze ook de Heilige Geest is Christus vertegenwoordiger op aarde. Ellen White is writing from an 1828 dictionary standpoint. Zij schrijft van een 1828 woordenboekstandaard. If you look up the word representative En als je het woord vertegenwoordiger in the opzoekt 1828 dictionary, in een woordenboek van it 1828, means one who represents another betekent dat iemand die een ander vertegenwoordigt in character. in karakter. So the Holy Spirit is Jesus Christ in character. De Heilige Geest is Christus in karakter. And he is the true vicar of Christ on earth. En hij is de ware plaatsvervanger van Christus op aarde. And so the Holy Spirit is the third person of the En de Godhead. Heilige Geest is de derde persoon van de Godheid. There's a question. The second question is it true that the leaders of our conferences are uniting with United Nations? Let's pray. Father in heaven, the question has been asked, is it true that the leaders of our conferences are united with the United Nations? Please give us understanding. In Jesus' name, amen. First of all, the answer is yes. Het antwoord is ja. Onze leiders gaan samen met de Verenigde Naties. And the Lord told us very clearly that we are
The Bible tells us that we are in the world, En de Bijbel heeft ons duidelijk gezegd dat we in de wereld but we're zijn, not to be of this world. maar we moeten niet van deze wereld And the zijn. Spirit of God has made it very clear from the Word of God En de geest van God heeft het heel duidelijk gemaakt in het woord van that we are God, not to form alliances with the world dat we geen allianties moeten aangaan met de or wereld. or with other nations Ook niet met andere naties that will be going contrary to the law of God and His die commandments. tegen God en zijn geboden ingaan. And for whatever reasons the brethren want to say in high places, En wat voor redenen de broeders ook mogen geven die in deze hooggeplaatste posities there's zijn, been plenty of interviews and information online, not misinformation, but solid information en de duidelijke informatie die erover is, that we have been part of that for years. is dat we er al jaren in zitten. And that's why we're more of a corporation in times than a church. En daarom zijn we eigenlijk meer als een vereniging, als een business geworden in plaats van als kerk. If our brethren was really looking at everything as being a church, Als we werkelijk kerk zouden zijn in de ware zin van het woord, then when we had the pandemic, en we hadden de pandemie, the reason why they did not give you an exemption de reden waarom u geen uitzondering heeft gekregen om aan uw baas te geven, because they agreed with the science want ze waren het wel eens met de wetenschap and with the mandate of the nations. en met wat de naties dus daarover als standaard hadden. That was a fact. Dat is een feit. It's not even an argument Dus het wordt ook niet beargumenteerd, want de bewijzen zijn overduidelijk. that we have been part of that. Dat wij daar deel van zijn. And remember, if you don't believe that, then go back and look at the situation with ADRA. En als je dat niet gelooft, kijk terug naar de situatie die we hebben met ADRA. Is ADRA, Adventist Relief Services, only for the United States? Is ADRA er alleen voor de Verenigde Naties? Or does it have connection with other nations? Heeft het ook connecties met andere naties? Or with organizations that's connected to En nations? organisaties? The answer is yes. Ja. The next question is, why is spiritual warfare, or maybe warfare, taboo in the SDA church? Okay? Father in heaven, as we answer these questions, please let our words be according to your divine will, not from my mind, but from your will. First of all, the reason why spiritual warfare is taboo Waarom is geestelijke oorlogvoering taboe in onze kerk? is because in high places and also in some local areas, it's a manifestation of unbelief. Vaak is het een uitdrukking van ongeloof. We don't want to even believe that stuff exists. We willen niet eens toegeven dat het bestaat. We have followed the world's way of doing things. Want we hebben de wereldse manier van doen hebben When the we world has a gevolgd. case like that, they call it bipolar and mental illness. Yes, en de wereld noemt het een mentale ziekte. But some things are not bipolar Maar sommige dingen zijn niet bipolair, ja, en zijn ook niet mentaal. or mental illness. Mentale ziekte alleen. And then the person who you're dealing with, who may have these issues, must be in a mindset to have a consent of their will to want to be free. En zulke mensen, om vrij te worden, moeten wel hun wilskracht inzetten. Ze moeten vrij willen worden. Sometimes it's important to read Desire of Ages again without Adventist gargles and read it like if you were not an Adventist. Soms dan is het goed om de Wens der Eeuwen opnieuw te lezen zonder de adventistische bril op. And you read the story of the demoniacs and you read where she said that the demoniacs wanted to speak. Als je leest het verhaal man. van de bezetenen dat ze wilden But spreken, when the man got ready to speak, the demons took over. maar op het moment dat die bezetenen wilden spreken, namen de duivels het over. But Jesus read his heart Maar, and saw that the man wanted to be free. maar Jezus las zijn hart
en wist dat hij vrij wilde worden. The issue is taboo, and then the other issue is because we are becoming more worldly. En het andere is omdat we werelds worden. How many worldly people you know want to deal with this? Hoeveel wereldse mensen willen hiermee te maken hebben? None. Niemand. And if we're becoming more worldly and less spiritual, guess what? En als wij wereldser worden in plaats van geestelijker, wat gaat er dan gebeuren? We don't want to contend with it either. We willen daar niets meer mee te doen hebben. This question came in twice. Is it wrong not to follow after the current state of GC, so the organized church? Should we be part of the organized church even though it's going into the wrong direction? Let's pray again. Father in heaven, there is nothing that you do not see. And there is nothing that you do not know. But I ask in your fear, please help me to answer this question rightly, according to your word and truth. In Jesus' name, amen. Amen. First of all, we all have been part of the organized church. Eerstens, we zijn allemaal deel geweest van de grote gemeente. There's not one of us here that has not been. Niemand van ons die daar niet mee te doen So heeft gehad. the idea that you hate, or all of a sudden we hate the organized church, that's not the real issue. Dus in de zin dat mensen zeggen van ja, maar je haat de officiële gemeente, dat is niet waar het hier om draait. The real issue is that you love your church. De waarheid is dat je houdt van je gemeente, van je kerk. But when principles come in that are contrary to the word of God, Maar als principes binnenkomen die tegen het woord van God ingaan, when it be of teachings leerstellingen or policies of that beleidsplannen are contrary to this word die tegen het woord van God and to the indruisen spirit of prophecy, en ook tegen de geest der profetie ingaan, it will lead to division. dan zal het tot oneenigheid leiden. That's simple. I'm trying to keep it very simple. Ik probeer het zo simpel mogelijk te The houden. organized church leadership, De leiding van Is- de Adventkerk. every man is in office, supposedly. Everyone is? Every man is in the office. Ja, iedereen die heeft een positie. Is supposed to were elected to represent the church, the Zou people of God. de gemeente en het volk van God moeten vertegenwoordigen. Because the rulership is not top down, it's Want, actually bottom up. want de juiste structuur is niet van de top naar beneden, maar van beneden naar de top. Because the members are the ones that have the power. Want de leden zijn degene die de macht hebben. The people can decide if they want to keep a pastor or not. De mensen kunnen beslissen of zij een predikant willen handhaven of niet. The conferences were only to facilitate and mediate if there was a major issue. De conferenties zijn eigenlijk alleen in het leven geroepen om problematiek die opkomt in het proces They- onder elkaar te settelen. They were not to have so much control Het was niet de bedoeling dat zij zoveel controle zouden uitoefenen. where they can tell you if you don't obey, we'll close your church down. Waar zij kunnen zeggen, als jullie niet luisteren naar ons, dan sluiten we je kerk, dan doen we de deur dicht. And the only reason why most of the churches wind up capitulating, like Village Church, En heel veel others. gemeenten die hebben gecapituleerd. was not because they want to go along with whatever the conference said. Was niet per se omdat ze mee wilden doen met alles wat de conferentie zei. It's because the conference held some of the most important aspects of their church. Maar omdat zij de macht hadden over de belangrijkste onderdelen in hun gemeente. Which was the deed to their property. Bijvoorbeeld de papieren van hun kerkgebouw. Bijvoorbeeld. You need to follow you want to see what the power is. Just follow. You say follow the money.
volg het geld en je weet wie de macht heeft. Dat is het punt. There are a lot of churches that want to speak out on the issues. Er zijn veel gemeenten die willen hun mond open doen over issues, dingen die gaande zijn, die niet goed zijn. Or protest about something they saw done wrong with pastors or elder. Of protesteren tegen dingen die verkeerd gehandeld zijn tegenover ouderlingen of predikanten. But because the conference structure has been set up where now they control the church's Maar deed and their properties, omdat de structuur zo is dat de conferenties het geld en de gebouwen beheren, they can close them down anytime they're ready. kunnen ze ieder moment die kerk eigenlijk afsluiten. Now, that's a fact. Dat is een feit. Now, I don't mean, that doesn't mean we hate the church, no. Betekent dat we dan niet naar de kerk moeten gaan? Nee. That we have a problem with that organizational structure that's supposed to be representing the church. Maar we hebben wel een probleem met de structuur die de kerk zou moeten vertegenwoordigen. Yes. Ja, dat wel. Because you see, if the General Conference was to be closed down tomorrow, Want als de generale conferentie dicht zou gaan, gesloten zou worden and all the morgen, officers defrocked, all the officers were defrocked, ja, dan is alles voorbij. Ja. the church De gemeente would still be going on. zou nog wel verder gaan. That's how you know the difference. That's right. But the church will still go on, De gemeente zou nog steeds verder gaan. even when the structure is no more. Ook als de structuur er And that's niet meer zou that's zijn. why she told you in the book Acts of the Apostles, En daarom staat er in het boek Handelingen van de Apostelen, faithful souls trouwe zielen, constitute God's church on earth. die maken de gemeente uit op aarde. Now, the Seventh Adventist Church has been God's organized church. De Zevendagse Adventisten gemeente is Gods georganiseerde gemeente But op what aarde. do I do when the organization goes contrary to the Bible Maar wat doe ik als de organisatie tegengesteld gaat aan de Bijbel? and to the spirit of prophecy? En tegengesteld aan de geest der profetie? I was baptized in the church organization, Ik ben gedoopt in de kerkstructuur. but I was delivered from my Organisatie. sins by Jesus and His Maar Word. ik ben van zonde ben ik bevrijd door Jezus. Not by the En church zijn woord. organization. Niet door de kerkorganisatie. So my loyalty in reality Dus mijn trouw is to the Bible moet in eerste plaats and to zijn the spirit of prophecy. aan de Bijbel en aan de geest der And I can follow profetie. the church, En ik kan de gemeente the structure, volgen. leadership, organization, Structuur, leiderschap. as long as they're going to follow this. Correct. Zolang als zij het woord volgen. To the law Tot de wet and to the testimony. en tot de getuigenis. If they speak not according to this word, Als ze niet volgens dit woord there's no light spreken, in it. is er in hun No truth in geen it. licht. Er So that's is what in the hun line in the geen sand is. waarheid. En dat is waar de lijn getrokken moet Do I worden. hate the other people at the other churches? Haat ik dan de mensen in No. die andere gemeenten? Nee. Do they hate me? They may not like it because I'm over here worshiping, Haten ze mij? Ik hoop het niet. but I'm not going to have the same attitude they got. Ja. Maar ik ga niet dezelfde houding hebben tegenover hun die zij misschien naar mij mogen hebben. I want the Holy Spirit and His fruit. Want ik wil de Heilige Geest en zijn vruchten in mijn leven. And the fruit of the Spirit is no respect of person. The fruit of the Spirit is going by the truth of God. En de vruchten van de Geest zijn gebaseerd op het woord van God. The Holy Spirit is the Spirit of truth. En de Heilige Geest is de Geest And the Bible- der waarheid. And the Spirit of prophecy studied correctly is the truth. En als je deze studeert, heb je de waarheid. I hope that answered your question. Ik hoop dat ik uw vraag heb beantwoord. So now we're going to do these are the two last questions Okay. for today. The first one is, Conrad Vine is an independent minister, and he said, go woke or go broke. How is the parachurch? Okay. First of all, Nice one. nice question. Let's pray again. Father in heaven, this is not about Conrad Vine, even though he's used as a major scapegoat. But we ask you that you will please help us understand that we have more to fear from within than from without. Give us understanding, we ask in Jesus' name. Amen. Amen. Conrad Vine did not say anything that merited what happened last year.
Konrad Wein was het niet eens met dat wat gebeurd is in de afgelopen What jaar. Conrad Vine experienced, Wat hij heeft ervaren, we've been experiencing for years hebben wij al jaren last van in self-supporting work. in het self-supporting werk. From Heartland College, Vanaf Heartland College, they came here in Europe back in the 80s and 90s. zelfs in de tijd toen ik in de 80er, 90er jaren hier in Europa kwam, To Kervel, onder andere naar Kervel, when Jan de Groot was alive. toen Jan de Grote nog Some of leefde. you know exactly what I'm talking about. En een aantal van jullie weten waar ik het over heb. Conrad Vine had something that Jan de Groot and Heartland didn't have in those days. Konrad Wein had iets wat You see, zowel Hartland als Kervel niet bezaten. in times past, In de verleden tijd, when things happened, toen dingen gebeurden, it might be months later when another church or another group of people hear about it. dan kon het maanden duren voordat een ander daar überhaupt iets van hoorde. And it will be kind of hard to believe because it's so far back. En het was zo ver terug dat voor de meesten het moeilijk was om te What happened geloven. that September may not be heard until sometime in January, February of the following year. Ja, want misschien iets wat er in september was gebeurd, hoorden de mensen pas van misschien volgend jaar februari. Because we did not have major communication. Want de communicatie was nog niet dat. Now, through technology, Nu, door de technologie, what we used to hear about maybe weeks or months later down the road, ja, wat je eerst weken, maanden later pas zag, you can almost hear about it overnight. kun je bijna de volgende dag al horen als nieuws. And it can go viral. En dat kan viraal gaan. That's a better communication system. Dat is een beter But communicatiesysteem. some in high place, some of our leaders Maar sommige van onze leiders want to dumb down the church members willen de gemeenteleden dom houden by making them believe everything they're hearing is miscommunication. door hun misinformation. te laten Misinformation. geloven dat alles misinformatie is. Conrad Vine said, Konrad Wein zei, if the als church de gemeente should mandate, weer op, stand by the government mandate als zij dus weer gaan staan voor de wereldse verplichting for vaccination, voor vaccinatie, then we should, and if they won't, let's say, and they will not renege on that AdCom statement, en ze komen daar niet op terug, then he think we should begin to refunnel the tithe to ministries and churches that will follow the Word of God and follow the Bible and Spirit of prophecy in this case. dan kunnen we beter weer losse units worden, daar komt het op neer, die in ieder geval de Bijbelse principes en de geest der profetie volgen. Dat is eigenlijk wat hij zei. Now the problem is, Het probleem is alleen Conrad Vine dat Konrad Wein touched on the money. het geld aanraakte. What happened when Jesus touched on the money? Wat gebeurde er toen Jezus het geld aansprak? What happened when Jesus went and cleansed the temple? Wat gebeurde er toen Jezus de tempel wilde He reinigen? cleansed it twice. Hij heeft het 2 keer gereinigd. What did the scribes and Pharisees decide to do about that? Wat besloten de schriftgeleerden en fariseeën daaraan te gaan doen? Did they like it? Vonden ze het fijn Did they turn the house of God into a house of prayer? dat hij het huis van God in een gebedshuis Toen weer het- veranderd As had? soon as Jesus left, they went back to selling their money and stuff in the temple again. Zodra Jezus weg was, begonnen ze weer hun hele verkoop. Then Jesus comes and cleanses it again. En Jezus moest de 2e keer komen om die hele tempel te reinigen. The first times Jesus said, "Do not make my Father's house a den of thieves and merchandise." De eerste keer zei hij van neem al die spullen hier mee en maak het huis met je vaders niet tot een rovershol en een verkoophal. And then by the time you get to Matthew 23:38, Maar als je dan naar Matthäus 23, 28 Jesus komt, said, "Your house." dan zegt hij uiteindelijk jouw huis. He Hij, didn't call zegt it my niet meer, Father's house anymore. hij heeft het niet meer mijn vaders huis genoemd, hij heeft He said, gezegd jouw "Your huis. house is left to you desolate." Zal u woest gelaten worden. What did he call? What was the house?
Wat was het huis? Was it the church member's home? Was het een huis van een What was the gemeentelid? house? It was the organized structure Het was de structuur. that was left what? En wat gebeurde Yes. met die structuur? Die structuur werd woest gelaten. And Ellen White had a elder that walked her one day to a train station. Zuster White had een ouderling en die wandelde met haar naar het treinstation. And he asked her a question. En hij vroeg haar een vraag. He asked her what's going to happen with the church, Hij zegt, wat gaat er met de gemeente gebeuren? especially with the structure. En vooral met de structuur. She said the whole structure is going to be gone. En ze zegt, de hele structuur zal weggevaagd And Adventists worden. are going to be scattered here and there, little groups. En Adventisten zullen verstrooid raken in kleine groepen. Now, you can get that letter from Pilgrim's Rest. En dit kun je dus vinden in Pilgrim's Rest. Rest. Right there in the States. is But een anyway, boek. What I'm trying to get you to see, Wat ik u probeer uit te leggen, because this goes back to the issue of the self-supporting work and the tithe. want dit gaat helemaal terug naar de start van het self-supporting werk. Now, I know there are elders and leaders that will not want to agree with this position. En ik weet dat er leiders zijn en ouderlingen ook die mijn positie niet Because beamen. they want to follow the church manual Omdat zij het kerkelijk handboek volgen. and the working policy manual of the conference. En ook het beleidsplannenboek van de generale But conferentie. before we have church manual and working policy Maar manual, voordat we al deze dingen, al deze handleidingen bezaten, we had this. hadden we dit al. And this says En dit boek, deze Bijbel that zegt that the tithe dat de tiende goes to the gospel minister naar de predikant gaat die het evangelie brengt. who labors in word and doctrine. Die werkt in daad en in de leer. That gospel minister is not a conference. En die predikant is geen conferentie. He's a man laboring among the people and building up the church. Hij is een mens die werkt voor de gemeente met de gemeente. With the fear of God and being faithful to God's word and his law. Met de vrezen des Heren en die trouw is aan de Heer en aan zijn wet. Now, Conrad Vine was penalized Conrad Vine werd beboet for saying omdat hij zei... that we would do a para-church situation. Nee, omdat hij het eigenlijk had als een nevenkerk. In other words, we take the money, the tithes and offerings that the people give, and we will funnel them to faithful ministers and conferences that we're doing right. Ja, en met andere woorden wat hij zegt, we moeten het geld opnieuw in betere kanalen leiden naar die predikanten die nog steeds trouw zijn en die conferenties die trouw zijn aan God. Dat is wat hij zei. Now, the objection to that, En de tegenwerping from the daartegen was, brethren standpoint, ja, wat ze dus zeiden. he's telling the people to take their tithe and they can just give a tithe to somewhere else. We channel the tithe. En hij kreeg eigenlijk het verwijt, ja, jij leert de mensen dat ze de tiende zomaar elders kunnen geven. As Seventh-day Adventists, y'all need to listen not only to what people say, Maar je moet niet alleen luisteren naar wat mensen zeggen, but you must be very careful listening to what they don't say, maar je moet ook heel erg goed luisteren naar wat ze niet zeggen. but what they should have said. Of wat ze hadden moeten zeggen. For instance, Bijvoorbeeld, you had the situation with Ted Wilson, je had de situatie met Ted Wilson. and he told you that the AdCom statement, the statement from AdCom dealing with the vaccination, Oh ja, en dan had je het met die uitspraken over vaccinatie enzovoort. was your choice. Dat het je keuze was. Several times he said it was your choice. Verschillende keren zei hij, nee, dat was mensen hun persoonlijke And he said, I keuze. believe that many of you here have been misinformed. En hij zegt, een heleboel van jullie zijn verkeerd geïnformeerd. You have misinformation. Je hebt desinformatie. Nowhere do we believe that we have exalted science Nergens zeggen we dat we de wetenschap hebben and the verheven. spirit of prophecy on the Bible on the same level. En dat we die op hetzelfde level hebben gezet. Geestelijke profetie in de Bijbel. But Maar that wasn't the issue. dat was helemaal niet waar het om It's draaide. not
what he said, Het is niet wat hij zei. because what he said was correct. Want wat hij zei klopt op zich It's what wel. he didn't say that the people wind up starving for understanding. Maar wat hij niet zei, daardoor stierven mensen. What was it he didn't say? Wat was het dan wat hij niet zei? That whether you took the vaccine or not, Dat of je het vaccin genomen had of niet, we will stand by you. wij zullen nog steeds aan uw zij staan en u supporten. And those of you who choose not to, En diegenen van jullie die ervoor kiezen om het vaccin niet te nemen, because we know you are very conscientious about your body or your health, omdat we weten dat u heel erg consequent bent en goed op uw lichaam wil passen, we will stand by you and give you a letter of exemption because we understand why your decision is the way it is. zullen wij nog steeds uw steun zijn door een brief te geven dat u een uitzondering kunt krijgen. And that because we believe and we know that we teach that the body is a temple of God. Want wij leren als gemeente dat ons lichaam een tempel van de Heilige Geest And is. so being so, we will be willing to stand with you for or against it. And if you don't want to go with it, then we will give you the letter of exemption because we recognize your conscience about your body. En dan hadden ze moeten zeggen, uw geweten moet bepalen wat u wilt doen en wat u ook kiest, maar dan zullen wij u daarin steunen. Maar dat gebeurde niet. If he had said that, I believe he might have got reelected. Als hij dat had gezegd, had hij misschien weer opnieuw gekozen geworden. But they were too involved in government funds Maar de regering betaalt to turn around. om deze omslag te maken. Almost like over 70 million dollars. $70 miljoen. We were involved in that. Daar waren we in betrokken. Now, it is true also that people suffered from It the is- side effects of the vaccine, Het is ook waar dat mensen lijden onder de gevolgen van het vaccin. which the world and our own leaders were in denial. En de wereld en onze eigen leiders waren in verloochening daarvan. But later, many in the world Maar later waren veel mensen in de wereld started questioning the efficacy of the vaccine. die begonnen ook vragen te stellen over de efficiëntie, de effectiviteit van het vaccin. And some leaders of some nations even refused to have it advocated anymore. En sommige leiders wilden er niet eens meer aan meewerken door wat er was And some of our gebeurd. people have died En er zijn veel mensen die gestorven zijn. wholly due to the side effects and comorbidities of the vaccine. Alleen door de bijwerkingen van het vaccin. And it's not, I'm not guessing. I'm And not the- supposition here. It's a And- fact. En dat is een feit, niet zomaar een veronderstelling. And the beautiful part is, En het mooie ervan is, whether you did it or didn't, of je het gedaan hebt of niet, because God knew you were trying to follow His will, omdat God weet dat wanneer je zijn wil volgen, and He knew that in some cases you didn't know, en in sommige gevallen je het ook niet wist, He does forgive you, vergeeft hij je desondanks and He will restore you. en zal je herstellen. That's if you did or you didn't. En dat is zowel als je het gedaan of niet gedaan hebt. That's a private matter. Het is een privézaak. If you did, you're not condemned. Als je het gedaan hebt, word je niet And if you veroordeeld. didn't, you're not condemned. Maar als je het niet gedaan hebt, word je ook niet veroordeeld. But one thing we all learned out of all this, Maar één ding hebben we geleerd in al deze dingen. a wise man consider what is set before him. Een wijze kijkt wat er voor hem is. Fools rush in without instruction. En dwazen gaan ergens op in zonder instructie. So when the next one come around, and it's coming, En de volgende is om de hoek. the danger of the next one coming, En het gevaar van de volgende die komt. and it's going to be as simple as this. En het is zo simpel als dit. If the CBDC Als de CBDC, passes in October here, in September here, als dat hier doorgaat in september. and in October in America, En oktober is het gepland in Amerika. we all better start praying
dan moeten we allemaal beginnen te bidden. because we are going to go into financial slavery. Want we gaan allemaal financiële slavernij binnen. You'll be told how much money you can save and how much money you can spend. Er wordt je precies gedicteerd hoeveel geld je kan spenderen en hoeveel niet. At the same time, when the pandemic breaks out again, En als de pandemie tegelijkertijd uitbreekt you don't want to cooperate, en je wil niet meewerken you refuse, en je weigert, we will cut off your bank account. dan snijden we je bankrekening af. They did it in Canada. Ze hebben het al gedaan in Canada. That was as a test run. Dat was alleen maar om te testen hoe het dan af zou The lopen. new situation is developing. En in de ontwikkelingen die we zien, They're going to hit your pocket. dan gaan ze aan je portemonnee komen. Dus wees voorbereid. And you, Yeah. we all have to make sure En we moeten zorgen that if they hit my pocket, dat als ze aan je portemonnee komen, I'm standing on the word. dat je nog steeds op het woord staat en nergens anders. If I lose the house, Al raak ik mijn huis kwijt, I lose the car, mijn auto, I lose my bank account, mijn bankrekening, my treasure's not down here. mijn schatten zijn niet hier, It's in heaven. maar in de hemel. If I suffer, Als ik lijd if I look like a bum on the street, en ik als een zwerver eruit zie, so be it. dan zij dat zo. But I am not yielding and dishonoring God in body Maar ik ga God niet onteren in mijn lichaam for the material thing or for man, voor wat de mens And wil I'm of not gonna make my materiële body- dingen. a human guinea pig. En ik ga mijn lichaam ook niet tot proefkonijn laten maken. 2020 was bad enough, 2020 was erg genoeg, but it won't happen a second time. maar We all have to decide. we hebben allemaal een beslissing te nemen. So this is the last question, and I asked the pastor to give a really concise answer. If God guides someone to start a self-supporting ministry or church, is that called separation from the church or disunity, disunion? Is a self-supported church from the devil? First of all, a self-supporting church is not from the devil. Een self-supporting kerk is niet van de duivel. A self-supporting church is just what it says. Self-supporting is not dependent upon the conference to maintain its funding Self-supporting. and how they carry out their work. Self-supporting wil alleen maar zeggen, ze zijn niet afhankelijk van geld van de generale conferenties. En ze maken hun beslissingen gewoon op grond van het woord van God. The Bible tells you in the book of Isaiah De Bijbel zegt in het boek Jesaja that the brethren will put you out dat de broeders je eruit zullen gooien. put you out of the church and say, let the Lord be praised. En dat de Heere dan nog steeds geprezen zal worden. Everybody read that text before? Hebben jullie die tekst voor die tijd Is that Isaiah gelezen? 65? I'm thinking about. Jesaja 65? Hmm? No. It says that one. Thinking about it here. Listen to this, Isaiah 66:5. Hear the word of the Lord. Hoor het woord des Heeren, dit is in Jesaja Ye 66 that vers 5. tremble at his word. Diegenen die beven bij zijn woord. Your brethren that hate you. Uw broeders die u haten. That cast you out for my name's sake. Die u eruit gooien om mijn naams wil. Said, let the Lord be glorified. Zeggen, laat de Heer verheerlijkt But worden. he shall appear to you your joy, En hij zal verschijnen voor u als uw vreugde. and they En zij shall be ashamed. zullen beschaamd worden. Jesus said, the time come when men will persecute you Jezus zei, er komt een tijd dat ze u zullen vervolgen and think they do God a service. en denken dat ze God een dienst bewijzen. In John 16:2, In Johannes 16 vers 2. they shall put you out of the synagogue. Ze zullen u uit de synagoge werpen. Yea, the time cometh Ja, de tijd komt that whoso killeth you dat diegenen die u doodt think that they do God service. menen dat zij God een dienst And these bewijzen. things will they do to you
En deze dingen die ze zullen doen aan u, because they have not known the Father nor me. zullen ze doen omdat ze mij nog de Vader hebben They have not known gekend. who? The Wie Father. hebben ze niet gekend? De Nor me. Vader en ook Jezus niet. Daarom doen ze die dingen. And so self-supporting church, En daarom een or self-supporting what they want to call kerk, independent, self-supporting churches do not hate the conference. self-supporting gemeenten haten de conferentie niet. But self-supporting churches have known that when they put it to the law and the testimony, they can't go along with a lot of the policies that's going on. Maar ze gaan met veel beleidsplannen niet mee, want die zijn niet gebaseerd op het woord. Dus ze gaan uit van het woord. And so, for the time's sake, En daarom, omwille van de tijd, because there's a lot more to that. want er is nog veel meer over te zeggen, But overall, maar over zijn geheel, being self-supporting is not of the devil. self-supporting is niet van de duivel. You're going to tell me that people are preaching three angels' message, Mensen die de 3 engelen boodschap brengen, present truth, tegenwoordige waarheid, upholding the teachings of the spirit of prophecy, die de leerstellingen van de geest de profetie hoog houden. and that's the devil? En dat is van de duivel? No. Nee. You're calling evil good and good evil. Dan noem je het kwaad goed en het goed kwaad. And remember the supportive ministry. En supportive ministries, I'll give you this. Since when sinds wanneer do you read anywhere in the Bible lees je ergens in de Bijbel that a ministry should be accepted only if they're not critical of the church dat een ministerie, een zending niet geaccepteerd zou mogen worden omdat ze kritiek hebben op de kerk and they're sending their tithe directly to the church organization? en dat ze hun tiende rechtstreeks aan de organisatie moeten sturen? Where is that in Scripture? Waar vind je dat in de schrift? Was Jesus in a self-supporting ministry? Was Jezus Y'all, we all said we een love Jesus. supporting ministry? Was Jesus in a self-supporting ministry? Was Jezus Or was he working self-supporting? for the church, Of the conference? werkte hij voor de Which one was it? conferentie? Welke? He was self-supporting. Hij was How do you know self-supporting. Jesus was self-supporting? Hoe weten we dat? Jesus had a treasurer. Jezus had namelijk een penningmeester. What is Jesus doing with a treasurer? Wat doet de penningmeester? If he's working with the church? Als die werkt voor de kerk? And who was his treasurer? Judas. Judas was zijn penningmeester. And Judas was stealing sacred money from the treasury of a present truth ministry. En hij stal geld van een tegenwoordige waarheid ministry. And you see what happened to Judas. En je ziet wat er met Judas uiteindelijk gebeurd is. But I want you to see, John the Baptist, Johannes de Doper. was he working with the church? Werkte hij met de gemeente? His father was a priest in the organized church. Zijn vader was priester in de conferentie, zouden we zeggen. But the schools that became so corrupt, Ellen White said that God would not impress them to send them to the schools of the rabbi. Maar omdat die scholen zo corrupt waren geworden, leidde God het zo dat hij niet naar die scholen So toe John has zou a gaan. present truth ministry called Wilderness Ministries, Hij heeft een self-supporting. een self-supporting ministry, de stem in de woestijn. Jesus has a self-supporting ministry Jezus ook. called Kingdom Come Ministry. Kingdom, het koninkrijk komt. And neither one of Ministries. them are working with the organized church. En geen van beiden werkte met de But georganiseerde people kerk. from the organized church are coming to them and getting baptized. Maar mensen van de georganiseerde structuur kwamen bij hun om gedoopt te worden. Even some of the leaders. Zelfs een aantal van de leiders. So I just want you to see. Ik wil u alleen laten zien history has a strange way dat de geschiedenis een vreemde weg heeft. of repeating itself right in front of you. En ook zichzelf herhaalt voor uw ogen. Now, was Jesus lost? Is Jezus verloren? He not working with the organization. Hij heeft niet met de organisatie gewerkt. He started a whole new Christian church on top of that. Hij startte een nieuwe christelijke gemeente. Was John the Baptist lost? Is Johannes de Doper verloren? No. Nee. So are you going to be lost? Gaat u verloren dan? Nay. Your salvation is not in the church. We're not Roman Catholics. Want de redding is niet in de kerk, want dan zijn we katholieken geworden. We're Protestants. We're Protestants. We zijn protestanten, ja. Our salvation is in Jesus and the Word. En redding is in Jezus en in het woord van And the spirit of God. prophecy. En de geest der profetie. The last text.
Isaiah, that was Isaiah 65. 66. Isaiah 66, 5. Jesaja 66 vers 5 was dat. En ik geloof 6. I want to ask Sister Admira to do a word of prayer so that we can close this program. And I want to ask everyone to help us arrange the place because we are really short on time. Thank you. Eu quero pedir irmã para carinhosamente falando para nós vai ter palavra de oração. Pastor. Ok, nós estamos com Shelo, Deus de amor, nós te amamos, danke Senhor, para o dia completo aqui, e não termina ainda, para nós eu pedir a palavra, ajuda-nos Senhor, para nós pôr a palavra aqui Senhor, vai de mente com ele, e vai examinando tudo que nós é tarde, a ver ainda, passar com tudo que o outro trazer, com a boa verdade Senhor. Danke, Senhor, cubo a queda conosco, Senhor, tem esse momento aqui, Senhor, o Espírito Santo aqui, Senhor. Danke, para o pastor, também com o seu testemunho que ela traz. Danke, que cada pergunta, ela contesta na base do Espírito Santo. Mas, boa mira, cada contesta, e não contestar, ela chama o bom nome, e assim ela contesta a cada Senhor, eu quero que encrochar cada número humano, Senhor, para nós, cada para ter uma relação personal para o Senhor. Esse é quarta primordial em cada de nossas vidas, Senhor. E nós, para cada dia de novo, para nós falar mais cerca de você, para nós estar claro no tempo e feito tempo, mirando com nós de momento não pique. Está cantando, cobrando forma, está vindo arriba nós. Para nós, mas estar claro para ter fé, para arribar para arrancar completamente. Para que eu opine, Senhor, e não para tambalear, Senhor. Toda nossa fé, qual que nós temos que ter, toda nosso amor, qual é importante, qual que nós temos que ter para nós humanos e para outro na iPhone. Toda nossa perdão, Senhor, espírito de perdão para nós perdonar outro, confessando outro nos pecados, Senhor, para hora que o baixa boa, e eu pedi lá nós por receber essa aqui, tata. Para a hora que me está pedindo, Senhor, a hora que nós trabalhamos, nós podemos pedir o Espírito Santo, tá que nos guia, nos cada a hora que nós trabalhamos diferente, lugar, Senhor, tu essa aqui não me está pedindo, não passou de nada, bom de mim, mas o perdão de mim, como irmã, só falta, e do nome de Boiú, de Cristo Jesus. Amém. Thank you, Senhor. Welcome aboard KLM. In just a few minutes, we'll be landing at Amsterdam Airport. Pastor Barry, prepare, because we are here. And the foundation of our movement as a people. You know, I was alarmed the other day as I was listening to the news. Mayday! Er komt een revivaldag in Den Haag. Een oproep tot ontwaken. De tijd is nu. Do you know who is coming on the 19th of July to ATS Ministry? No, I don't know. Do you know who is coming on the 19th of July to ATS Ministry? No, I don't know. Do you know who is coming on the 19th of July to ATS Ministry? No, I don't know. Do you know who is coming on the 19th of July to ATS Ministry? No, I don't know. Thank you, Jesus, for reminding me. We moeten snel naar Laan van Hoornwijk nummer 140. De uitzending moet nu live gaan. We moeten snel naar Laan van Hoornwijk nummer 140. De uitzending moet en nu live gaan. Have you heard the good news? Yes. We need revival. Do you know that Pastor Maurice Berry is coming to ATS Ministry? Tickles me. We need more of the Holy Spirit. And we need to be led by God's Spirit. And we need to be buried in the fruits of the Spirit, one towards another. Coming Sabbath, you have to be at Laan van Hoornwijk 140 in Den Haag. Don't be too late and don't miss the date. You're all invited to ATS Ministry, Quaid, July 19th. Pastor Barry,
you have arrived in the Netherlands. Are you ready for the revival? I will be there! Ik kan niet bij jou komen, schatje. Ik ga naar de kerk. Pastor Barry gaat vandaag preken.